onderhouden zelf. Ja. Wat ben de plan voor 2009? Ja, bands vregen ik altijd game de studio nog in. Waar wil je hem heen? Op welke festivals? Met de klassieke wereld is krijg weer roos, hè? Ja, inderdaad. Ja, voor mij weet je het beter. Maar Wat in de planning? Takkenwikke Haiem. Sneeuwtjon om 8 uur in het Sjerken daar. En de Cityproms ben wij te gast. Wat leuk. En ik moet even nadenken. Dat is Stefan. Je houdt wel een site, toch? De handsite inderdaad. En ja. Hoe ben je met makkelijkst te vinden? Gewoon even onder een redbad. Maar ja, dan krijg je al die film en dat soort dingen. Redbadstrijkquintet.nl en we zitten op Facebook, dus hier kunnen we nu altijd bereiken. En ze maakt prachtige mooie muziek. Dankjewel voor de komst. Dames en heren, applaus voor Redbad! En we beginnen naar het nice. Vanavond de finale Benelux Game 1. De Unis Flyers versus HIC Herentals. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. En hier de €138.000 vraag. Hoe heet de gepatenteerde kikkergroene schildertape dat voor een superstrak resultaat zorgt? A. Frogtape. B. Frogtape. Of C. Frogtape. Frogtape? Juist, Frogtape. In de bouwmarkt verkrijgbaar. Applaus, applaus. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove. Zet hem op, hè. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en brengservice. 06 21 38 68 51. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Asus verder, maar natuurlijk knorren we op tussen vrede met je. Maar is het nice mij Tite Saaiers? Het CDA wil nog net zeggen hoe de partij de problemen met de formatie van het wetenschapsbestuur aanpakken wil. Water natuurlijk had het voortouw in de formatie met het aanstellen van een informateur. Het CDA is daar net blij mee omdat die partij officieel de grootste is. En normaal start de grootste partij die formatie op. Het CDA beriet hem dit weekend op een 10 set. De website met meetingen over het leven van de vleertuigen van de basis in Ljouw. Het is van na weken af voor elk toegankelijk. Dan kun je het zelf zien hoeveel leven de strieljagers maatje. Op verskaten plakken om de vleerbasis heen binnen punten die dat leven meten. Dat wie een wezen van de mensen in het gebied. Omdat letter dit hier de F-35 van de vleerbasis afvlucht. Zei Gerard Veldman van de stuurgroep die hem inzet had voor dat meetnetwerk. Als de F-34, de JSF, komt, dan kunnen we dan zien wat dan de resultaten binnen. En mocht dat inderdaad al afwijken, ja, dan moeten we om de tafel met Defensie. En dan moeten we zien van, hey, wat kan daar online worden? Hoe kunnen we dat oplossen? Al jaren wordt campagne viert om meer malje op de pabo te krijgen, zodat er meer masters komen. Jo, het is ook weer zo'n campagne daar. Op de tarrissing in Oude Haske de masters joet alles oornaam, ek van oorenskwalen. Juf Berber, toch weer een juf, die vertelt waarom het belangrijk is dat er meer masters komen. Ik voor in een team is het gewoon leuker als je man hebt. Maar jongens heb ik een rolmodel nodig en famkes ik. Dus het moet gewoon meer in balans komen. Ja, wat vinden de band er zelfs dan van? Dit is Elin. Nou, meesters zijn veel anders omdat ze veel spelletjes doen. En ja, we hebben zo net al gym gedaan. En ja, dat was gewoon veel leuker dan juffen. Alle fonteinen in de Alve Friese sterren van Juwet alweer aan. Die in Dokkum is dat het hele jaar terug. De oren zien die bin winterdaags uit, maar worden in maart weer omzet. De fonteinen loeken in gewoon sterren duidelijk meer toeristen als dat er gewoon bij kwamen. Deze toerist in Bolze die kwam net speciaal voor de fontein en ze weet echt nog net recht wat ze ervan vinden had. Is die nou mooi of is die niet mooi? Want je wil altijd denken in termen van mooi en niet mooi lelijk. Hij past qua afmetingen heel mooi hier voor de kerk, de afgebrande kerk die weer gerestaureerd is min of meer. Daar past hij heel mooi. De kleur is mooi. En ik denk dat hoe langer je er naar kijkt eigenlijk, hoe leuker je het vindt. Soms moet je ook even wennen aan iets. Dan het waar. Het is maait iets zwaar, maar in protte zinnen. Er zit een matige zuidwestelijke wind en het is 16 of 17 graden. Morgen hebben we eerst zinnen, letter de kans op een bui en morgen wordt het 11 graden. Zo, dat is leuk van Social Deal.
Ik kan dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Meestal zorgen dat er zagen wordt en dat ze denken, oh hé, wat gebeurt hier? Wat paddenreis tussen Sint-Niek en Langwaard. Jong hout in de Bjemwal. Dat is in ieder geval het doel dat wij in uitstreven. Het onderhoud is altijd een combinatie van wat goed is voor de vogels die hier zitten, zoals de gekraagde roodstaart. En wat goed is voor de landeigenaar, want die boer moet hier ook kunnen boeren. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het is een hele mooie put. Wil jij ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Wol het gemak, maar net het gedocht van een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst een 24 zonbroeken. En 6 neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjugg op frieslandhuur.nl. En we gaan lekker terug met Noorderwind live. Leuk dat je erbij bent op deze vrete miggie. Of misschien wordt er weer hellingsjost. We gaan aan al die finalisten van Miss Beauty of Friesland even voorstellen. We praten aan met Geert Tichelaar en Siets Wiers over hun avontuur. Dicht avontuur in Denemarken. Ik vind het hartstikke leuk om dat te volgen. We gaan even altijd met Sanne Roffel. Want ja, één keer in het hier een doekje hierop. En al die dames hier. Is het een beetje een gezellige groep dit hier? Ja, zeker. Ja, ze zijn allemaal heel erg leuk en spontaan. Ja. Valt me op dat vertelt dat heel elke hier. Dat er geen haat en nijd te zijn is. Nee. Wen net dit hier. Nee. Wen net? Nee. Nee, is alleen maar oké natuurlijk. Ja, de provincies dan juist wel eens dat er wat gebeurt en zo. En dat ze daar bovenop zitten met hem. Maar Friesland is natuurlijk wel een hele leuke provincie. Dus, Zit er dan protte dames tussen die al eens een keer jeder mij die Ja, dat zal hij hem straks wel zien. Maar er zijn een aantal die 12 treien hier mij die en nou gewoon weer proberen. Ja, wie niet waagt, hè. Zullen we eerst eens even vragen wat zie je toch? Ja? Ja. Nou, wat doe je hier? Nog een keer. En wij hebben het nog. Nee, ik doe je flauw. Stel jezelf even voor. Nou, ik ben Marissa, ik kom uit Langwaard. En waarom ik mooi toch eigenlijk, dat is om toch de squannie en ik toch lid zijn van de Famkes. En toch lid zijn van Wie is Best eigenlijk. Dus ja, heel leuk. Lekker stoer dus. Ja, precies, ja. Ja, ze sticht erbij, kom maar op. En wat doe je in het dagelijkse leven? Ik ben filiaalmanager van Kruidvat en ik ben daarna een heel soort bezig met Friese hindes. Dus ik ben een paardenmeisje. Een paardenmeisje? Ja, zo zeggen we dat. En stel eens nog heel vier komst in zo'n business als dit, hè, met model. Had jij dan ideeën over of zocht het wel? Ik zeg het wel. Daar ben ik wat te nuchter voor, denk ik. Lekker nuchter Fries. Ben je ook een nuchtere Fries? Ik ben een hele nuchtere Fries. Hoe is het? Dian. En waar komt toe wee? Ik weet Langwaard. Ja. Oh, bordvarmkes haast of net? Nou, dat net. Nee. Wist je van elkaar dat je mij dien? Nou, nee, want ik wie mijn vriendin mooi en in één keer kwam Marissa over en ik denk, hey, hoi. Dat is wel leuk. Ja. En was er voor die de reden om mij te doen? Nou, ik wie mijn vriendinnetje van mij mooi en toen hingen ze met het publiek hellen. Ja. Dus dat was hartstikke leuk. Oh, dus echt van, komt u maar even mee en dan worst ik mij doen. Ja, dat ik dacht, nou ja, is goed. Ja. Dus, en hast er lang hoe nijd denken, Matten? Het is toch een orenwereld als wend best, denk ik. Ja, nee, ik had er eigenlijk helemaal toen uit dat ik denk, ik doe dit gewoon. Ik zie waar ik beland. Dus, leuk man. Ja. En waar weet? Ja, nou een stukje. Dus, nou, droomst er wel eens van tropbrekken internationaal? Nee, eigenlijk nog net, maar het leek me wel leuk. Nou, vanuit Langwaard best gauw op Schiphol, toch? Ja, no. Zit je op squallen? Ja, ik zit op een bogenman in Snits. Okay. Wat was het, stel je voor dat het net winst, wat was dan weer als grutwurst? Nou, iets meer hindes, Friese hindes. Ik al? Ja, ik. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Ben je ook zo'n paardenmeisje? Nee. Wacht meer van katten. Nee, ik net. Ik net? Oh, hon. Het is wel leuk, hè? Maar... Hoe is het? Rianne. Langwaar? Nee, Ternaard. Ternaard? Ja. En voor jij de eerste keer als mij dus? Ja. Okay. En wat voor jij de reden? Nou, ik was scout. Dus ik dacht eerst van, ja, ik weet niet dat het iets voor mij is, maar ik doe het gewoon. Ja. Scout? Dus wie is eigenlijk degene die op het station of ergens... Nee, via Instagram. Oké. Oh, dan ben je dan een Instagram scout? Ja. Oh, dat is wel heel van deze tijd. Ja. En had je al een protte dame scout in het verliezen? Oh, nee. Ik net. Nee, hè? Nee. Wat doe je, squallen? Nou, ik ga nog even een tussen hier, dus ik werk op dit moment. Okay. Maar na de zomer wil ik wel weer een studie in doen. Als het enige idee was het worden was, zoals het grut best? Nou, ik ga wel toch een recherche of zo. O jee. Reizen, maar dat is wel heel verschillend. Maar wel één van die twee lijkt mij wel leuk. Maar dat best nog net helemaal uit. Nee. Eerst dit even winnen. Ja, precies. Ja, toch? Ja, of ik het winnen, dat ken ik nou maar. Nou, dat denk ik net, ja. Ja. Hoe is het? Rianna. En waar kost u bij? Damwoord. Damwoord. Ah, ik wil dat er een tweeling nu Damwoord is, toch? Ja. Nee, ja, natuurlijk.
Je hebt allemaal wat van elkaar. Ja. Is er één eigen, twee eigen? Ja, je moet je wel heel erg op elkaar. Ja, ik zit er niet zo show en eerst valt me op. Hoe is het toen? Ik ben Erda. Oké. En meisje beiden besluiten om mij te doen? Nou, Erda die hier vorig jaar om mij waren, dus ik dacht... Dan wil ik, hè? Ja. Ben je op zijn tweeling die een heel programma met je beiden doet? Ja, heel veel. Ja, maar dan als wel hetzelfde. Ja. Ik kan me voorstellen dat zo'n puberteit dat je op een gegeven moment wil denken van nou, vervelend zusje. Zo, dat hij hem dus net. Elke dag wel. Ja, hè? Ja, maar het is altijd wel gezellig, altijd leuk. Ja. Waarom mij dan? Voor de fun? Ja, voor de fun, gewoon voor de ervaring, voor het leuk, voor zelfvertrouwen. Dat had ik net zo vol, maar ja. En je gewoon, het is gewoon vet gezellig. Ja, je hebt toch met de hele groep een heel protte ding. Je krijgt training, je hebt een oorlog heen. Je komt nog eens in een te hitte studio, want die warm moet worden. Echt wel. Ja, het zweet op elkaar, ja. Ik kijk. Hebben we toch squallen? We zitten op HAVO beiden. Ja. Hoe lang nog? Een uur. Zoiets. Ja. En wat moet het worden? Dat het geen modellenwerk wordt? Wat wil je hem dan? Ik weet het nog net. Nee, ik wil iets in toerisme doen. Iets in toerisme? Ja. En gewoon een lolmeidje dus? Ja, precies, ja. Hoe zit, heb je nog dezelfde vriendjes hè, die op elkaar liedje? Hoe zit het bij tweelingen eigenlijk? Nee, dat hebben we net. Leuk dat je erbij bent. Ik ben heel benieuwd. Hoe soort het weekend? Maak je van het weekend nog dingen doen in het kader van deze? Ja, sneen hebben we iets in de jouw weer. Ja. En weet je maar al wat? Of, Iets mijn fotobezoek. Oh, ja, dat. Succes, dames. Leuk dat je er binnen. Hang around. Show maar even lang in bloed. Je lijkt nog droeg was op het bar. Dus neem een hapje. Ik praat aan met twee dichters. Maar ik ga eerst even naar de band die kleerst dit. Met je vrouwen dus Jilt. 2000 Wat moet het voor worden? Als plan? Ambities? Al je plantjes, maar geen verschrikkelijk grote dingen. Gewoon lekker spelen. Gezongen al je buizen en Willemeidje, dat is belangrijk. Ja, en je hebt levensgenieters bij die, toch? Dat is zo. En die genieten nou ook, dat zorgt ook wel. Hè? Ja, mooi nog. Ze best zo stil wat, hè? Zo ken ik die net, Melvin. Ja, maar in de begeleidende rol. Ja, de ondergeschikte beetje. Welk nummer geef je hem aan? Nooit die was joch. Jilt, live in Noorderwin. Het is al zo lang geleden, maar ik weet nog goed. De romantiek van het waard, meisje eb en vloed. We weten als zij jong doen, dat ik koerden alles zong. Vertrouwden op het lippen, op uzelf en op elkaar. Zielen, luidje, Willemeidje, we winnen soms wij stro. Alles komt met boppen terug, nooit die wij show. Boksel zik je op de ribbelzang. Er leefde tussen de zee en het vasteland. Ik vergeet nooit wij die dagen en die nachten lieken min. Maar ik zit nog mij wat vragen, hoe kwam er een eind? Ons aan mooi begin. Gewoon wat zitten, de honderd letten, bij alles wat ik doe. Alles komt web op het ruwen, nooit die show. Dus leef de rekken uit de stream naar met mij. Als ik een roeiboot zonder riemen, druis ben die wij. Ben wij. Maar de roest nog steeds net lonken, die stem zacht en hees. Haast nog steeds diezelfde kniepe, ja verdomd. Best nog kreeg. Kratjes sjouwen, de bus leeg klauwen, bij alles wat ik doe.
Alles komt bij bobbeleven, nooit die was short. Dank u wel. Azes, nog een nummer van Yield en zijn muzikale maten. Azes ik nog weer een vaststelronde van een aantal finalisten van de Miss Beauty of Friesland. En ik ga droege was weer, Regina. Nee, want als ik nou presenteer mij was, dan kijk ik het wel via het. Ik begin te smakken. Ja, oké. Nou, dan wordt het net. Hoe is het? Goed. Mooi. Ja, de stickers meer in het begin. Hey, Ja, ik weet die kwijt. Ja, ik denk even de dijiepen, een soort dagopener altijd een beetje. Hè? Nou, ik wie buttensluiten. Mij Iris. Iris Penning, zal straks nog optreden. Ja, precies, ja. Hij gaat goed. Hij gaat hartstikke goed. Deze week ben ik heel druk aan het repeteren geweest. Voor? Nou, 23 april dan maak ik de presentatie van het jubileum van de Big Band Drachten. Die bestaat 34 jaar. Jeetje. Ja, leuk. In Iduna. En, ja, dat vond ik wel hartstikke leuk. Ik maak een nummer met hun jongen. Oh jee. Dus, daar ben ik Dat is leuk. druk voor aan het oefenen. Welk nummer? My Future Husband. Oké. Ja, komt mooi uit, hè? Want ik ga krijg weer op een verkeer. Ja, dat was weer. Nou, maar geen trouwplan hoor. Je weet nooit. Je weet het nooit. Nee, afkeninken wie ik zo maar niet getrouwd. Nou, dat gaat je rabi noorden weer, jongens. Het leeft in de lucht. Nou, ja, dat waar is wel goed, ja. Maar leuk, dus een echte vaststelling dus. Ja, jongen. Ja. Ja, maar ik vind het presenteren ook wel leuk. Natuurlijk dat ik het om elkaar praten, maar ik zie van de jongens we repeteren in die Iduna met de Big Band. Spannend. Ja, zeker. We drukken maar de vlog, we praten straks verder. We beginnen even praten met twee mensen die we hier vaker te gast hebben. En we volgen net alleen de muziek. Maar ze noemen dan ook de Friese poëzie, schreeuwers. En deze beide heren winnen mij nog een aantal naar Denemarken toe. Elmer Kuiper, Cornelis van der Wal, Siets dus en Geert Tichelaar. Even de interview, het prachtig mooi commentaar. Seft, roen en muzikale wie het oordeel van de Deen door de Friese taal. Het Nederlands vonden ze maar ook maar helemaal niks, Geert, hè? Oh, nee, want Elmer Kuiper die dicht ik wel in het Nederlands en die hier capeert de gedicht in het Nederlands, maar dat voelt minder in de smaak. Laten we het daarop houden, ja. Nou, een lied stek je mij altijd een beetje naar de grote broers, zeg maar, in dit land. Hey, Siets, wat moest je in Denemarken? Ja, het is een leuk land, maar... Prachtig land. Ja, ze maakt mooie thrillers en dat soort dingen. Nee, maar hoe kwam je hem in Denemarken te leren met je Friese gedichten? Nou ja, Geert had er hele geweldige contacten in Aarhus opdien. En Geert had er wat dichters kennenleerd. En die zijn op een stuit van, nou, kennen we eens maar een groep Friese dichters dingen. En toen had Geert wat mensen bij elkaar gezocht en zo hebben we dat beteerd. En dan denk ik van, dat Deens en het Fries, dat had wel gevoel voor elkaar. Klopt dat? Ja, dat zei ik niet snel al. Het Fries en het Deens, dat ligt het meer op elkaar als het Deens en het Nederlands. Ja. Want, dus kan ik nog wel eilanden te wijzen, dat met Fries kan ik nog wel redelijk redden kennen. Klopt het dat of net? Of ben dat verhaal die net kloppen? Weet ik net uit eigen onder. Nee, maar dat is dus heel dicht bij elkaar. Ja, ik ben beide Germaanse talen zelfs. Ja, dus dan haast altijd wel een inkomsten. Du bent een fietser? Wist gewoon toevallig met de fiets in Denemarken te lonen kwam, titeling? Nee, dat wie toch wel vrij bewust. Ja, want ik moet altijd alles naar Scandinavië daar. Nou ja, en op een fiets. Nou ja, dan is Denemarken zelfs het makkelijkst om dan heen te gaan. Dus vandaar dat ik doe. Dat is wel aardig even fietsen, hoor. Jawel, maar het wie wel van Noorwegen en Zweden is het dichtstbij. Ja, nee, dat is wel weer. Ja, precies. Nee, ik ben er alles in de auto tror in. Ik denk, nou, dat vond ik dan nog hoor. Dan mag ik nog op een fiets. Maar, Ja, je kunt er zitten, dat scheelt. Ja. Wat heim daar al je dingen? Want ik bedoel, je komt daar met je gedichten, kroegen, zalen, festivals, wat heim dingen? Nou, we hadden 3 keer optreden. 2 keer in Aarhus en 1 keer in Kopenhagen. En we hebben maar Deense dichters bij elkaar zitten en elkaar oerzetten. Dat hebben we een hele dag dingen. Ja. Maar dat betekent dat je hem dus ook Deense gedichten oerzetten? Ja, met help van Geert en Karsten. Dat is het oerzettersduo wat jij er al dwaande weer. Om elkaar oer te zetten en oorgedichten oer te zetten. En toen ben we gewoon bij elkaar zitten gegaan. En maar het Engels als tussentaal kan men heel lang. Ja, dat lijkt me inderdaad. Ik ben al je skiven en iedereen had een stukje van de taartpunt, hè? Ja, nou, zo zit het. Ja. Is de dichters scene in Denemarken, wie is het vergelijken met het Fries of het Nederlands? Of is dat de totaal andere wereld? Nee, ik denk dat het voor nog wel wat vergelijkbaar is, ja. Lieds, denk ik? Ja, relatief, ja. Maar aan de andere kant, in Aarhus staat wel alle weken naar een literair evenement of een lezing of zo wat. En dat is, nou ja, hier in Leeuwen een beetje minder, maar...
En Sanjanne, hoe zult die eruit? Om en om een gedicht voordragen? Ja, wij hadden dus Frieske, in die om en om. En dan eerst Frieske en dan dus die kaas naar de Niels en dan het Deenske, die in de oerzetting. Dus dan hadden wij 1,5 jaar om Barwest hier en doen daarna wat soort panel discussie. Dan wat vragen hoe het Frieske en het Nederlands en de dichterij. En het publiek eventueel wat vrije koer. Ja. Weten zij wat van de Friese taal hoor? Of gewoon, nou dat zit daar boven ergens in Nederland? Of hoe is de kennis van die mensen van het Fries? Nou, ze wisten er net zoveel van. Maar wat wel heel leuk weer in Aarhus is de jongen dat wij voorlezen. Dat er bij Friesen om Utens kwamen. Want die zitten daar al 20, 30 jaar. En die wonen gewoon Fries keren. Die vonden het mooi dat wij er als dichters kwamen. En die wisten zelf wel van alles. En grappig weet ik wel, die praten ik heel gay Fries. Want die praten eigenlijk het Fries van 24, 30 jaar lang. Zonder de invloeden van de oren aan de tien, natuurlijk internet. Ja, ook grappig. Ja. Jongens, praten straks verder. Ik wil je mij vragen. Ian van je beiden eerst even in. Waar van je twaalf eerst even een gedicht van dragen. Ze zitten ook rond te zien. Ja, ik wil graag een gedicht van je maken. Zie je het? Ja. Een oerzetting dan? Ja, vind ik leuk. Ja, absoluut. Ik ga een oerzetting maken van Thomas Dalgaard. En dat is een Deense dichter die wat absurdistische gedichten maakt. Hele leuke vent. En we hadden dit in een media eens oerzetten. De originele titel, wie ik het goed ha, geeft Keulbollen, toch? Nou ja, maar dat konden wij zo net oerzetten, want het bezit letterlijk gehaktballen. Maar zij bedoelen met gehaktballen heel het oor, ze bedoelen langs meer snacks. Dus we hadden van maken vlees snacks. Gehaktbal had een minder reputatie. De oren gaan hem uit de waai. Als gehaktbal bellet, neemt frikandel net op. Zou oors te jaren op squallen zitten. Dan bellet gehaktbal berenhap op. Berenhap had het net onttiet. Hij is druk ontwerkt en had lietse berenhapjes. Gehaktbal had net zo volle maten die er belly ken, dat hij gaat op Tinder. Gehaktbal wil vreugden worden met oorvleessnacks. Hij kreeg het voordadelijks antwoord van Ierseme frikandellen, berenhappen met depressies, een single kroket met een minnennamme had ik reageren. Gehaktbal vernuwert hem oer safvolle reacties, wat binnen er een soort Ierseme vleessnacks op een verhaat. Ik kom aan bij een bron. Prachtig mooi, het verhaal. Fries en Denemarken en de reis van de dichters. Ik geef naar Jilt, de band, zit er alweer klaar voor. Met Melvin in een dienende rol. Dat vind ik wel... Ja, dat klopt. Ja, mooi zo. Ik kom straks nog wel even bij hoe die vaststellen, maar dat koppelen we even los van dit optreden. Jilt, welk nummer ik hem doen? Long May You Run van, hoe heet er? Neil Young, denk ik. Neil Young. Hij komt weer naar Nederland, hè? Ja, dat ga ik het, ja. En, maar om even te letten dat we net alleen de Fries spelen, maar eigenlijk, we voor het binnen dan is de 70% wel Engels. Ja. En dit noemen we, dachten we van, dat is wel geschikt. Lekker rustig in deze droge tijd. Ja. Het is een rustig programma dit. Ja, daarom. Ja. Rustige presentator, heel kalm. Jilt, live in Oorwin! We've been through some things together. We're trunks of memories still to come. We found things to do in stormy weather. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Although these changes have come, where'd you grow much shining in the sun? Long may you run. It was back in Blind River in 1962 when I last saw you alive. But we missed that shift on that long decline.
long may you run. Long may you run. Long may you run. With all these changes have come. Would you grow my shining in the sun? Long may you run. Maybe the Beach Boys have got you now with those waves singing Caroline, rolling down the empty ocean road, getting to the surf on time. Long may you run, long may you run. With all these changes have to come. Where you grow my shining in the sun. Long may you run. Long may you run. Long may you run. Yield, Stuart, te gast hier bij u is met een prachtig nummer van Neil Young. En om maar even een duidelijk tussen te maken dat 20% van je nummers eigenlijk Engels binnen. Al je covers of zitten er dan ook nog weer eigen nummers tussen? Nee, al die covers. Al die covers. Het Frieske, dat is eigen nummers. Maar de covers, nou ja, dat is wat jaren 60 en nou ja, dit weer hier Zand op, denk ik. 60, 50. Ja, van alles wat, wissel. Gewoon gezellig. Had je mooi live zien trouwens, Neil Young? Nee. Dat ga ik niet aan. Ja, nou ja, ik weet niet hoe de toestand van die meneer is, maar hij wordt er net jonger op in ieder geval. Goed jongen, lekker spelen dus, genoeg plantjes. Maar gewoon yield is yield. En, je bent er net van die zorg. De hokt die jongen. Ja, zei dat. Hoe best het makkelijkst te vinden op internet? Nou, daar wordt nog een werk aan. Er komt nog een site. Ja, er komt nog een site. Ja. Hartstikke mooi, dank u wel. Ik ga heel snel nog even naar Melvin, want die had Tiflin je Westie verbonden bij een vaststelling. Mooie verhalen vertellen, met wat muziek erbij, eigenlijk helemaal. Ja, verhalen, gedichten en liedjes. En een voorstelling, theatervoorstelling, 2 keer 45 minuten. En try-out had ik gehouden in december. De Bres was uitverkocht. Ja. En afgelopen zaterdag was het ook, zondag was het ook goed bezocht. En er is de professie nog maar in? Ja, dat is wel de bedoeling op alternatieve podia, kleine podia. Ja. Dus nog steeds bezig. Goed. Heren, dank u wel. Applaus voor Yield. Yo! Asus, finalisten van Miss Beauty of Friesland. Maar ik ga eerst even naar de beide dichters. Die komen eigenlijk nou ja, helemaal correct, maar die ben in Denemarken West. Met nog 2 andere dichters erbij. Maar dit vaker, maar dit een soort traditie worden? Of is dit gewoon eens een uitprobiersel? Nee, dat kennen we wel vaker. En er komt sowieso aan vervolg, omdat we dus helemaal in bondelwanen zullen, maar je zowel Fries als Deens in het oren weer oorzetten. Ja. En we hebben al uitnodiging gekregen om de taken hier daar te presenteren op een internationaal festival. Dus er komt zeker een vervolg, ja. Want wat Geert al zei, ze zijn wel redelijk fanatiek in literaire Jan, maar had er ook literaire festivals en dat soort dingen? Nou, daar weet ik net vol van. Maar in Aarhus hadden ze dus dat literature exchange. Of hoe staat dat op Deens maar zo. En ik had zelf een keer in Odense West, daar heb je een literatuurfestival. Maar ze zijn heel actief. Het is vanzelf ook, had er geen minderheidstaal in de zin, zodat wij dat hadden, minderheidstaal taal. Het is vanzelf de taal van het land. Dus er gebeurt een heel soort op dat gebied. Ja, ik snap het. Dan is het wat landelijk inderdaad. En het past wel bij een hele idee van Riks, natuurlijk het dichterscollectief, om actief te wijzen. Je bent heel actief. Ja, dat beziek je wel. We willen gewoon de literatuur onder de mensen brengen. We willen de literatuur over de grenzen brengen. We willen onder elkaar netwerken opzetten, zodat het begint te libben. En dat libben altijd al, maar dat kennen we wel wat meer. Nooit genoeg. Geert, had je nog een mooi gedicht? Ja, is van Cornelis van der Wal. Allereerst, hij had het oerzet van een Deense dichteres, Annemette Koer Andersen. En nou ja, sowieso wie Cornelis van der Wal voelde aardig in de smaak met zijn poëzie, maar hij is blik nou een hele goede oerzetter. Dus ik dacht van, dan draag ik die hem voor. Ja, graag. Ja, geen gang. Nou, dat is toch schoon haast dat al mijn zieden opkrijgen binnen, terug de wien en maitagen, wat was nog meer? Ik ga net langer lijst van een klok, zie metalen tikjen.
Het is het lood van bekende stemmen dat maakt dat ik je bleef. Om te dagen om je zieken hinnenwolje als stieltriet dat hudder en hudder onlutsen wordt, zodat ik alleen nog maar tellen kan. Onspant. Alle keren dat het borst hem verheft. Wilst u heel tijd een simpele meldij verhellest dat het refrein van bestiert uit precies 2 woorden. Voor altijd. De mast die vrouw efter die litte. Voor altijd. Van mij. De noten houden on en on. Prachtig, dankjewel Geert Tichelaar. Jongens, Rix, wat kunnen we nog verwachten in 2024? Wat ben de plan? De plan ben in elk geval om mijn Engelstalige website te komen. En daar ik Friestalige poëzie in het Engels, maar ik in oortaal. En we gaan nog wat plannen, maar het hangt een beetje vanaf of we subsidie krijgen van de provincie of net. Als dat komt, dan willen we bij Geliks een tafel van Rix bouwen. Die het een dichter hier kent. Dan ga je gewoon ergens in een stad, in een stuk laan, op een dik zitten. En je praat met mensen en schreeuwen met de mensen enzovoort. En voor diezelf nog wat? Nou ja, ik ben altijd wel aan het schreeuwen. Daarom, dat hoort nooit op. Hoort nooit op, nee. Geert, die persoonlijke plan? Nou ja, ik zal maar even fietsen, dus dat, dat komt er eerst om. Ja. Van het dik mandje, hè? Ja. Wissel we hinnen? De Balkan. Ach ja, maar kennen. Ja. Ja, je komt net verder de Zeedik, maar dat ging hen weg. Dus dat komt goed. Jongens, Rix, prachtig mooie site. Hoor meestal in de gaten. Ik ben heel druk dus met de literatuur, de poëzie. Ik vond het leuk dat we er wien. I'm bij de Denemarken hier en jou even een geel. Dan hebben we de graven roer. Ja, doen we. Best genoeg. Hartstikke mooi, man. Goed, we beginnen. Nee, het Nijs. Als het klaar is bij het werk. Als de ben van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de Nijs van de Dij. Bert het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best, en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwermondson. Wijstra op wij. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het jen ochtend. Een straat gasveld, maar geen drukte. Kom naar Greidanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Greidanus. Greidanuswinsum.nl. Voorjaarsvoordeel bij Trekpleister. Nu 1+1 gratis op alle nagellak, 1+1 gratis op alle Dove en 1+1 gratis op alle make-up van Max Factor. Trekpleister, altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Wol het gemak, maar net het gedocht voor een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst een 24 zomerbroeken. En 6 neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjug op frieslandhuur.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Waterwalgemoed met het NOS Journaal. Mark de J., de moordenaar van zakenman Koen Everink, heeft in hoger beroep 20 jaar celstraf gekregen. 2 jaar meer dan de rechtbank de voormalig tenniscoach had opgelegd. Everink werd 3 jaar geleden doodgestoken in zijn villa in Bilthoven. Zijn dochtertje vond het lichaam 's ochtends. De J. kwam al snel in beeld als verdachte, omdat hij de avond ervoor bij de zakenman op bezoek was geweest en een grote gokschuld bij hem had. Mark de J. heeft altijd ontkend dat hij de moordenaar is. Mogelijk stapt hij naar de Hoge Raad. Een verkeerd afgestelde rem was de oorzaak van een op hol geslagen lift in een gebouw van de Rijksuniversiteit Groningen. De universiteit presenteerde vanochtend de resultaten van een onafhankelijk onderzoek naar het ongeluk op 17 januari. Een lift met 14 mensen viel met hoge snelheid 7 verdiepingen naar beneden en kwam terecht op een veiligheidsbuffer in de kelder. Het probleem aan de rem was niet opgemerkt tijdens het gebruikelijke onderhoud. Sommige mensen in de lift hebben nog altijd last van lichamelijke of geestelijke klachten. Het voorarrest van Gugman T., de hoofdverdachte van de tramaanslag in Utrecht, wordt met minimaal 2 weken verlengd. Dat heeft de rechtercommissaris besloten. De 37-jarige T. wordt verdacht van moord of doodslag met een terroristisch motief. Hij zit in volledige beperking. Dat betekent dat hij alleen contact mag hebben met zijn advocaat.
Tegen het voormalig hoofd interne zaken van de gemeente Helmond is 1,5 jaar celstraf geëist. Hij zou 3,5 ton van de gemeente hebben verduisterd voor zaken als dure kleding, wijn, catering en de inrichting van de tuin van zijn ex-vrouw. Tegen haar is 200 uur taakstraf geëist. De ontslagen ambtenaar heeft de gemeente Helmond ook benadeeld in belastingzaken. Daardoor moet Helmond de Belastingdienst geld terugbetalen. Het weer nog, steeds meer zon. Het is 13 tot 19 graden vanmiddag. Morgen veel bewolking, met in het zuidoosten later op de dag kans op wat regen. Morgen wordt het 9 tot 14 graden. Dit was het NOS Journaal. Komende uur hebben we natuurlijk weer finalisten van Miss Beauty of Friesland hier in de studio. Die zullen zichzelf even vaststellen. Maar we hebben muziek onder oren van Iris Penning, singer-songwriter. En we doen nog volle en volle meer. Graag gedaan, Alex. Say cheese! Ja, Kruidvat houdt van foto's. En dan van echte foto's, hè? Zoals die uit onze fotokiosk in de winkel. Want beter 1 foto in de hand dan 1000 in je smartphone. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Meestal zorgen dat er zagen wordt en dat ze denken, oh hé, wat gebeurt hier? Wat batterij tussen Sint-Niek en Langwaard. Jong hout in de Bjemwal. Dat is in ieder geval het doel die wij in streven. Het onderhoud is altijd een combinatie van wat goed is voor de vogels die hier zitten, zoals de gekraagde roodstaart. En wat goed is voor de landeigenaar, want die boer moet hier ook kunnen boeren. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het is een hele mooie put. Probeer deze week de Kruidvat fotokiosk en druk gratis 5 foto's af. Wol het gemak, maar net het gedocht van een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst en 24 zonbroeken. En 6 neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjug op frieslandhuur.nl. Het is weer vreemde maar het weekend van de door. Maar noordenwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noordenwind live, Noordenwind live, Noordenwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. In het eerste uur heb ik net alleen de muziek, maar bijvoorbeeld ook dichters. Het tweede uur, ze waren nog praten over de kunstbende. Jawel, want dat komt er echt weer om. We gaan straks een mooie voorstelling nog even in, die mij dot. Maar heb ik misschien in de studio die daar nog wat over vertelt. En natuurlijk alle finalisten van Miss Beauty of Friesland in de studio. In groepjes zouden we dat ook hier. Stel ze zichzelf even voor. Waarom dorst mij wegkomst toe? Wij natuurlijk. Typisch Frieske vraag, zou ik het maar stellen. En uiteindelijk, maar dat is alweer een tijdje weer een Miss Noordenwind uitkomen. Dus wat dat onbelangrijk ben ik heel benieuwd. Hoe is het toe? Ik heet Jasmine. Oké, waar kom je vandaan? Uit Harlingen. Uit Harlingen? Yes. Oude Zeunen? Ja. Een echte. Ja, ben je? Ja, zeker weten. Wat doe je overdag? School, werk? Ik werk in een pizzeria. Dus, en ik werk ook in een club in de nacht. Dus, ja. Klinkt dus een druk bestaan. En vooral weekends dus? Ja, zeker, ja. En is dit iets wat je gewoon leuk vindt om ook in de toekomst te gaan doen? Of ben je nog met studies bezig? Nou, het lijkt me wel leuk om modellenwerk te doen later. Maar toch is mijn droom om politie te worden. Dus ja, wie weet. Ja. Eén van de twee. Ja, waarom meegedaan? Nou, mijn beste vriend die had me opgegeven eigenlijk. En, je wist van niks? Nee, ik wist van niks. En toen zei hij, nou, je moet even tussen je Facebook berichtjes kijken. Ja. Nou, dus ik dat doen. En toen stond, nou, je bent gescout. Dus erg leuk. Ja, en toen dacht ik ga het gewoon doen. Ja. En dan kom je ook nog in de finale, onverwachts. Ja, erg leuk hoor, zeker weten. Wordt heel spannend dus. Ja, zeker, ja. Heb je nou ook zoiets van, nou meedoen, wil ik ook winnen? Word je met andere woorden, ben je fanatiek? Ja, ik ben wel fanatiek, maar ik heb hele mooie dames als concurrenten, dus we weten het niet. Geen ruzie maken, hè? Hoe is het toe? Ik ben Miranda. Waar komst toe wij? Ik kom uit Leeuwarden. Uit Leeuwarden. En ben je dan echt een Leeuwarder?
Ja, denk het wel. Ik ben erop gegroeid. Dus, En we doen squallen of wat hoor? ik zit momenteel in mijn afstudeerstage van mijn opleiding van media vormgeving. Dus na deze stage ben ik klaar mee en dan ga ik daarna HBO doen. Dus je gaat wel door. Ja, ik ga doorstuderen. En wat is je droom? Ja, natuurlijk winnen en model worden en de wereld over. Ja, dat is ook heel leuk. Maar uiteindelijk wil ik echt een baan in de media. En ik doe nu dus media vormgeving, maar ik wil ook richting het content creëren. Meer richting de fotografie, dus dat lijkt me ook wel heel erg leuk. Dus Creatief bezig dus. ja, zeker. En de modellen, zo'n wedstrijd als dit, is gewoon eens een keer te kijken. Had je al meer eerder meegedaan? Nee, ik heb nooit eerder meegedaan. Ik was gescout via Facebook en ik had ook nooit verwacht dat ik hier aan mee zou doen. Ik vond fotografie en het modellen wel altijd heel erg leuk. Maar ik dacht altijd, ik ben daar te klein voor. Ik heb het figuur er niet voor, dus ik kan er niet aan meedoen. En toen was er dus een misverkiezing. En daar hoef je dus niet de slankste te zijn of de langste. Dus dat was wel een hele leuke kans om toch daar wat aan van mee te krijgen. Spannend hoor. Hoe is het? Ik heet Larissa Imke. En waar kosten wij? Boetenpast. Boetenpast, best wel een pikje. Ja, zeker. Eerste keer is mij dus? Bij deze misverkiezing wel, maar ik kijk een keer onder Miss Beauty Queen Netherlands meedoen en toen ben ik Miss Popularity geworden. Jeetje. Ja. En wat had hij dat toen opleveren? Ja, een beker en de eeuwige roem roepen wij dan altijd. Maar best bijvoorbeeld het Loon in West, of als modellenwerk eruit hellen? Nee, dat net echt zozeer een paar fotoshoots van, maar dat wie het eigenlijk ik wil. Maar ik had er vooral heel veel zelfvertrouwen en ervaring uit hellen. En dat kist hier eigenlijk ook heel goed bij Biekebroeken. Nou ja, en het bloedt net alleen bij paraderen in het mooie pakje. Maar ik bedoel, je hebt leuke themadagen en je doet van alles, hè? Ja, zeker. Ja. Nou, winnen dus. Ja, nou, dat is uiteindelijk wel de bedoeling. Ja, toch? Ja. Ja, ik ben benieuwd. Leuk dat je erbij bent. Hoe is het toe? Welmoed. En wat vind je voor jou de reden om mij te doen? Puur voor zelfontwikkeling en lekker uit mijn comfortzone te stappen. Ja, even out of the box denken. Ja, even eruit. Want dan kost het die in het verleden net voorstellen dat die überhaupt op je aanzoekt? Nee, hier ik echt nooit verwacht. Ik wie gescout door Sanne Roffel en ik dacht in één keer van, nou ja, waarom zoek ik het net wel van oor? Ik denk, nou ja, get er gewoon voor en nou staan we in de finale. Dat is toch geweldig? Ja, echt geweldig. Lekker omtutten, is echt wel leuk, toch? Ja. Maar als je dan, ik geniet er volop van. Dus. Ja, maar ik heb wel de indruk, want het wordt altijd zijn, dus een hartstikke leuke sfeer. Maar volgens mij is dat ook zo. Ja, we zijn echt een hele leuke groep. Ja, ben ik echt heel blij met iedereen. Dus, En waar komst toe bij? Welke hoeken van Friesland? Friendship. Ja, heel Friesland dat mij, hè. En mocht het net dat winst en de modellencarrière opleveren, wat voor standen waren? Uiteindelijk wil ik terug leren als kraamzorgster. Maar modellenwereld, dat lijkt Had ik wel iets. Ja. Ik ben benieuwd. Hoe is het toe? Ik ben Tineke. En de komst daar? Makken. Makken? Ja. En toen is iets van, dat maak ik maar eens een keer meiden, of vast als ik hier eerder die? Nee, dat is mijn eerste keer. Ik ben scout, dus ik dacht, nou ja, waarom net? Komt u maar. Ja. En dan komt hij in een hele andere wereld te lonen. Ja, dat wel. Ik ben er totaal niet wend, maar ik vind het echt superleuk. Wat maakt het zo leuk? Nou, ik denk de hele groep wel. Iedereen, ik dacht, het is best wel volle haat en nijd, want dat is meestal wel bij famkes. Maar... Ja, dat vooroordelen er dan toch een beetje. Ja, maar het is totaal net. Het ben eigenlijk gewoon, ja, het is misschien, het klinkt gek, maar het is een grote familie eigenlijk wel een beetje. Gezellig. Ja, heel. Dat wordt nog wat met de finale. Wat doe je in het dagelijks leven? Nou, ik ga hier naar Squallen. Ik studeer commercieel vestigingsmanager. Jeetje. Ja, het klinkt. Mantelpakjes. Ja, mantelpakjes. En je nou wil ik heel graag naar het HBO op de IVA 3-bergen. En dan is mijn droom om iets te dan mijn auto's letten. Auto's? Ja. Oké, dure auto's denk ik. Hele dure auto's. Dure smaak of net? Jawel. Wat moet er komen uit het genoeg geld op de bankrekening steekt? Dikke Ferrari? Nee, ik denk een G-klasse. Ja, hè? Ja. Nou, even sparen, even dit winnen. Ja, dit winnen, voor zelfs. Leuk dat hem er binnen. Applaus voor deze dames. Leuk. Succes. Blue Hang Around, succes. Even krijg je straks meer... Meestal die zich voorstellen. Ik ga weer naar de volgende artiest. En ze zit op de groen. Ze komt uit Brabants. Ja, klopt. Zal ik het Fries maar ja, graag. Ja. Wat me opviel, want ik heb jouw biografie even snel doorgelezen. Hoe lang en hoeveel jij al hebt gespeeld. Ja. Hoe lang met andere woorden ben jij al bezig in de muziek? 11 jaar. Jeetje. Ja. Meer dan 1000 optredens. Oeral gestaan, zag ik. Ja, klopt. Ja. Hoe was dat? Ja, hectisch. Te gek. Ja. Zeker. Nederlandstalig, Engelstalig, waar ben je mee begonnen? Ik begon in het Engels, omdat ik dacht dat Nederlandstalige muziek per definitie slecht was. Oké. Maar ik schreef gedichten in het Nederlands, dus toen is dat heel langzaam gaan evolueren. En toen hoorde ik toch steeds hier en daar een liedje voorbij komen in het Nederlands waar ik geen hekel aan had. Dus ik dacht, oh, het kan wel. Dus nu ben ik puur en alleen in het Nederlands aan het zingen. Ja. En hoe lang doe je dat al in het Nederlands? Sinds
2012, toen de jury van de Grote Prijs tegen me zei dat ik het beter in het Engels kon doen. Oh ja? Ja. En toen werd jij heel koppig. Nou, toen voelde ik, daar ben ik het helemaal niet mee eens. Dus dan weet ik het blijkbaar toch wel wat ik wil. Leuk, je ogen licht ook op toen nu het weer zegt. Dus je zit nog steeds woede. Dat is goed voor een artiest, toch? Nee, dat is heel goed, ja. We gaan straks verder praten. Maar welk nummer ga je als eerste doen? Ik begin met een nummer wat heel diep uit mijn hart komt. En dat is Alles Achter. En dan hebben we gelijk het zwaarste nummer weer gehad. En daarna? Daarna Als Je Iets Wil. Op de gitaar net ontstemd tot de eerste 12 nummers, dames en heren. Dit is Iris Spenning. Ik vul de leegte op met woorden die ik ergens heb gehoord. Ik zoek de stilte in mijn eigen stem. Ik zet mezelf niet meer op pauze, want de rest gaat door en ik wil niet de laatste zijn. En laat alles achter. Laat niemand voor. Ik sta hier al langer in de rij. Wil niet de laatste zijn. Ik vul de dagen op met dingen die ik vast zou moeten doen. En zoek de rust maar onderweg. Van huis naar verder weg. Ik beleef elk moment om later na te kunnen praten. Over de dagen die de moeite waren. Volgens later. En laat alles achter. Laat niemand voor. Ik sta hier al langer in de rij. Wil niet de laatste zijn. Nee, ik wil niet de laatste zijn. Ik wil meer om voor te vechten, meer om sneller voor te rennen. Ik wil meer om te vertellen, meer om voor te bestaan, meer om harder voor te gaan. Meer dingen die me pijn doen, meer dingen die het waard zijn om voor te huilen, meer om voor te schreeuwen. Alles achter. Laat niemand voor. Ik sta hier al langer in de rij en ik wil niet de laatste zijn. Nee, ik wil niet de laatste zijn. Dankjewel. Dit nummer gaat erover dat als je dan meer wil van je leven, dat je het dan ook zelf moet doen.
Als je iets wil, dan moet je duiken om te leren hoe je niet verdrinkt. Jij zei als je iets wil, dan moet je springen om te kijken hoe hoog je kan. En te leren hoe je valt. Jij zei als je iets wil, dan moet je falen. Je knieën open houden, met zand onder je nagels. Daar lig je dan, kijk omhoog. Je hoeft het niet alleen, kom maar mee. Jij de kwasten, ik de ver. Je maakt je wereld zelf. Oh, jij de kwasten, ik de ver. Je maakt je wereld zelf. Oh, jij de kwasten, ik de ver. Je maakt je wereld zelf. Oh, jij de kwasten, ik de ver. Je maakt je wereld zelf. Oh, ik zei heb je hoogtevrees, dan neem ik je mee omhoog. Klim maar in de boom. Ik zei ben je bang in het donker? Nou die angst is het monster, zet je eroverheen. Ik zei als je iets wil dan moet je falen. Jezelf overhalen met het bloed onder je nagels. Hier sta ik dan, ik kijk opzij. Ik doe het niet alleen, ik kom wel mee. Jij de kwasten en ik te ver. Je maakt je wereld zelf. Oh, jij de kwasten en ik te ver. Je maakt je wereld zelf. Oh, jij de zei als je iets wil dan moet je ver. Jezelf uit je halen, het zand onder je nagels. Ik zei als je iets wil dan moet je ver. Je maakt je uit je wereld met het bloed onder je nagels. Jij de kwasten, ik te ver. Je maakt je wereld zelf. Oh. Dankjewel. Iris Spennings doet daar nog een noemer. Mooie tas had ze mij trouwens, niks aan de handtas. Dat is ook wel leuk. En toch neem ik even een oren titel. Liever vieze voeten dan altijd schoenen aan. Ja, klopt. Ja, je bent vandaag, nou niet helemaal blote voeten, maar de schoenen zijn wel uit, hè? Geen schoenen aan, ja, klopt. Waarom die titel gekozen? Ja, het is heel erg. Ik heb al jaren geprobeerd om eigenlijk dit lied te schrijven, Liever vieze voeten. Omdat ik heel graag aan mensen wil meegeven van, als iets goed voelt en je wil het doen en je doet er niemand kwaad mee, doe het dan gewoon. Ook als het een beetje raar of word je er vies van of word je uitgelachen, maakt niet uit, klim in een boom. Val een keer om als je iets leuks probeert, zoals mijn microfoon ook doet nu. Ja. Moet gewoon kunnen. Moet gewoon kunnen, ja. En dat... Wees jezelf. Ja, ben jezelf, ja. Dat gebeurt nog te weinig? Dat gebeurt ja, dat weet ik niet. Het is ook, sommige mensen heb ik ook geleerd, die impulsen gewoon echt niet of veel minder dan ik. Ik ben misschien een extreem voorbeeld. Want altijd als ik binnenshuis ben, dan wil ik meteen mijn schoenen uit en me op mijn gemak voelen. En dan denken mensen ook, oh, rare hippie, maar dat vind ik eigenlijk wel leuk. Ja. Nou, nee, ik ben gewoon een leuke hippie. Die prachtig mooie albums maakt dus, want hoeveel is dit? Dit is mijn derde plaat. Ja. Is hij heel anders dan de voorgaande? Ja, het evolueert en het is elke keer weer heel anders, maar ook wel weer duidelijk ik. Ja, want het schrijven, het maken, zeg maar, zit daar nog een groot verschil in? Of heb je eigenlijk een vaste werkwijze? Nee, het verschilt wel, want eerst had ik alleen mijn gitaar en mijn stem. Nou, eerst had ik alleen een piano en mijn stem trouwens, maar daar was ik niet zo goed in. Oh. En, wel een mooi instrument. Jazeker, ja, als je er goed in bent. En toen had ik mijn gitaar en mijn stem en soms dan schrijf ik ook iets zonder muziek, dus gewoon tekst. Toen heb ik dat looppedaal aangeschaft. Dan had ik ineens een hele nieuwe werkwijze. Eigenlijk de tweede plaat helemaal met looppedaal gemaakt en klapjes en koortjes. En dit album is juist weer een beetje back to basics. Ik heb er cello bij gehaald en het is allemaal heel akoestisch en heel... Ja, ik meen het heel erg, deze. Ja. Cello met andere muzikanten erbij? Ja, dus ik heb eigenlijk allerlei mensen die dingen konden spelen die ik in mijn hoofd er al bij hoorde. Die heb ik erbij gevraagd. En nu klinkt het eigenlijk voor de luisteraar eindelijk zo zoals ik het altijd al heb gehoord, zeg maar. Lekker eigenwijs, heerlijk. Ja. Die teksten, ik hoor van eigenwijze meesken, dames en heren. Dat vind ik leuk. Hier ben ik. Dat vind ik ja. Ben je aan het promoten? Dan ga je het hele land door. Wat zijn de bedoelingen eigenlijk?
Nou, Ja, die plaat moet de wereld in. Ja, bijvoorbeeld op Omroep Friesland staan. Ja. Nee, ja, ik ga eigenlijk best wel op een grote tour. Ik sta in heel veel steden in Nederland. Ik ben ook bezig met wat optredens in België. En ik kom binnenkort ook op tv in Zuid-Afrika. Jeetje. Ja, dus er is een hoop gaande. Ja, zeker. Gaaf, hè? Ja, En je moet straks, als dit klaar is, als de video weer gaan naar Hilversum toe. Dus Hilversum begint ook een beetje te komen. Ja, zo meteen op de radio bij Henk-Jan Smits. Dat is ook weer een verrassing. Ja. Ah, leuk toch? Leuk, ja, leuk. Ja, nee, maar je wilt aandacht voor je werk. Je bent ermee bezig. Ben je fulltime aan het schrijven, bezig met muziek en teksten? Ja, bijna fulltime. Ik moet natuurlijk ook mijn boekhouding en mijn e-mails en mijn website en zo bijhouden. Want ik doe eigenlijk bijna alles zelf. Ja, en die tassen maak ik ook zelf. Die handtas. Ja, maar nou, toch een heel groot deel van de tijd ben ik echt lekker muziek aan het maken. Dat is heel fijn. En daar leef je op? Daar leef ik van. Ja, volgens mij... nog één nummer. Welke ga je doen? Liever vieze voeten. Ah, dames en heren. Zij maken het graag jerken. Lekker eigenwijs dus. Hier is Penning. Ga je... Ja. Kunnen we dat nu doen, als je wilt? Ja. Nee, dat is een soort beroepdeformatie. Ik dan wegloop, dan pakken mensen meestal de instrumenten. Dat doe je lekker niet. Nee, dat vind ik wel. Ik weet niet of je er klaar voor bent, anders praat ik het gewoon even vol. Dat ken ik nog. Alles goed, dames? Ja hoor, gaat goed. Ja? Ga je het leuk? Warm hier, hè? Ja, weet je wel. Ja, beetje, ja. Nou, we doen straks voor het voorstel. Je mag in- en uitlopen, hoor. Dat mag gewoon hier. Ja. Doe mijn frisse neus te helpen. Goed, we moeten even stemmen hier. Wordt dat allemaal lang. Vind je het leuk dat vanmiddag in ieder geval al die finalisten hier in de studio binnen. En dus hier is Penning. Als je er klaar voor bent, dan geef ik jou de studio. Dames en heren, hier is Penning! Zing op de fiets, zo hard als je kan. Spring in de gracht, met je kleren nog aan. Maak een vuur in de winter en dans in de winkel. Rol van de heuvel af, val in het zand. Want je kan beter jong blijven leven en doen of je nergens voor schaamt. Je kan beter klein blijven kijken dan doen alsof het allemaal uitmaakt. Liever vieze voeten dan altijd schoenen aan. Klim in een boom, zo hoog als je kan. Bouw een vlot van de takken en vaar naar de overkant. Pluk verse bessen en maak ze je lunch. Praat met de dieren en spring in de lucht. Want je kan beter kind blijven leven en doen of je nergens voor schaamt. Je kan beter vrij blijven kijken dan denken aan wat je allemaal uitstraalt. Liever vieze voeten dan altijd schoenen aan. Liever vieze voeten dan altijd schoenen aan. Liever vieze handen dan geen zandkasteel. En liever dikke wallen dan geen feest. Liever kwallen beter dan niet in de zee. Liever kans op vallen dan geen slee. Liever door de koude wereld in een sneeuwballengevecht. Liever splinters in mijn vingers van mijn zelfgebouwde plek. Liever stinken op de dansvloer dan heel veilig aan de zijkant, waar
elke splinter is de moeite waard, dus ga nou maar liever vieze voeten dan altijd schoenen aan. Liever vieze voeten dan altijd schoenen aan. Dankjewel. Wauw. Wat een stem. Wat een prachtig mooie versjes. En ze had dus een album uit en ze is ook nog on tour. Liever vieze voeten. Tour door Nederland. Je doet een aantal in-stores, noemen ze dat, bij de platenzaken spelen. Ja. Dan wat optredens. Wat heb je een prachtige stem. Dank je. Niet roken, niet drinken. Oké. Ja, doe ik wel. Nee, prachtig. Dankjewel. Het is heel mooi wat je maakt. Dus ik hoop je weer eens te mogen ontmoeten. Album dus uit. Ja. Kopen dus. Kopen. Ja, toch? Jazeker. Ja. Streamen mag ook. Ja, dat mag ook. Ja, goed. Iris Penning, dames en heren. Straks terug met de finalisten van de Miss Beauty of Friesland. Sarah Smith uit Canada zal hier optreden. Maar eerst het nice. Slikt u vaak pijnstillers voor uw reumatische klachten? Zou u deze klachten graag natuurlijk verlichten? Atrosan-tabletten van Avogel helpen bij milde gewrichtspijn en reumatische pijn, zoals door artrose en artritis. Het is een natuurlijke pijnstiller op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt het al veel gebruikt om reumatische pijn te verminderen. Reumatische klachten? Atrosan-tabletten. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Het is langer licht en de natuur komt weer tot leven. Dit voorjaar krijg je bij de krant uit jouw regio, naast het laatste nieuws en de belangrijkste achtergronden, tot wel €500 aan kortingen op de populairste uitjes. Ga daarom meteen naar regiokrant.nl en lees de krant uit jouw regio. Nu 4 weken voor maar €4. De bezorging van de krant stopt automatisch. Oranje is back. We maken die Duitsers gek. Dit is Donnie vanaf de troon. Own die kroon, pak het geld gewoon, Zet in op Oranje en speel om de echte Koning Toto-kroon. Plus €50.000. Ga naar toto.nl/own-die-kroon. Toto is een spel van Nederlands Loterij. Speel bewust 18+. Zorg voor jezelf en ga fit de lente in met Trekpleister. Lucovitaal is krachtig en goedkoop. Nu alles van Lucovitaal 1 + 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Wij zijn gemaakt om te maken. Daarom dit weekend op vertoon van de Kortingsbon 20% korting op bijna de hele kassabon. Kijk voor de bon en de voorwaarden op praxis.nl. Voor de makers, Praxis. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Natuurlijk, hier waren ze terug bij Noorderwien op deze Vredemiddag. Onder oren bij optredens hier van Sarah Smith uit Canada. Maar nu is het nice uit de provincie met Dieter Sijers. Het CDA wil nog net zeggen hoe die partij de problemen met de formatie van het wetenschapsbestuur ompakken wil. Water natuurlijk had het voortouw nam in de formatie met het onderstellen van een informateur. Het CDA is daar net blij mee omdat die officieel de grootste is en normaal start de grootste partij de formatie op. Het CDA zei dat hij een beriede zal dit weekend op een sins zet. De website met meetingen over het leven van de vliegtuigen van de basis in Ljouwert is van na weken af voor elk toegankelijk. Dan kun je zelfs zien hoeveel leven de strieljagers maatje. Op verskaten plakken om de vliegbasis heen en punten die tot leven meten. Dat wie een wezen van de meesten in het gebied, omdat letter dit hier de F-35 van de vliegbasis aanvlucht. Zei Gerard Veldman van de stuurgroep die het hem inzet had voor dat meetnetwerk. Als de F-34, de JSF, komt, dan kunnen we dan zien wat alle resultaten binnen. En mocht dat inderdaad al afwijken, ja, dan maken we om de tafel met Defensie. En dan maken we zien van, wat kan er rondien worden? Hoe kunnen we dat oplossen? Een enquête moet meer duidelijkheid brengen over het draagvlak van een nieuwe Roenwaai om Wijns heen. De Roenwaai is een wens van de ondernemers in Wijns en omjouwing en er wordt al jaren op praat. Nou is het zover dat de gemeente Zuidwest-Friesland er yield voor vrijmaatje wil, maar voordat dat zover is, wil die eerst weten hoe de inwoners van Wijns er zelf zo denken. En de inwoners van Molkwar, Starum en Himmelum wordt om haar mening vragen. Al jaren wordt campagne viert om meer malje op de pabo te krijgen, zodat er meer masters komen. Joet is best een campagne daar. Op de tarris in Oude Haske hadden masters Joet alles oornaam. Ook van oorskwaal komen ze. Maar juf Berber vertelt waarom het belangrijk is dat er meer masters komen.
Ik voor in een team is het gewoon leuker als een man hebben. Maar jongens heb ik een rolmodel nodig en famkes ik. Dus het moet gewoon meer in balans komen. En maar wat vinden de squalbanden er dan van? Dit is Elin. Nou, meesters zijn veel anders omdat ze veel spelletjes doen. En ja, we hebben zo net al gym gedaan. En ja, dat was gewoon veel leuker dan juffen. Het waar dan. Het is maar iets waar, maar een protte zinnen en een matige zuidwestelijke wind. Het is 16 of 17 graden. Morgen dan hebben we eerst zinnen, letterkans op een buik. Het wordt morgen 11 graden. Snijden is het droeg, maar ik we flink wat zinnen en snijden we het 10 graden. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de week een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Door structurele financiering van de stichting MS Research heeft de Nederlandse Hersenbank een donorprogramma dat gericht is op multiple sclerose. Het hersenweefsel dat hiermee verkregen wordt, is nodig om afwijkingen bij multiple sclerose te kunnen onderzoeken en therapieën te ontwikkelen. Voor meer informatie, kijk op hersenbank.nl of msresearch.nl. Ik ben Inge Huitinga, hoofd Nederlandse Hersenbank. Zon of geen zon, donderdag tot en met zondag bij Kruidvat uitzonderlijk veel voordeel. Alle zonbescherming van Ambre Solaire, Australian Gold, P20, Byron Bay en Vision 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Droom je van een nieuwe badkamer? Laat je dan inspireren tijdens de Badkamer-inspiratiedagen bij Sanidroom op 22, 23 en 24 maart. Sanidroom, de betere badkamer. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben op dit tijd nog even het soundchecken met Sarah Smith, Canadese singer-songwriter. De techniek erop dat het wel clear is. Ik geef weer even naar een aantal finalisten van de Miss Beauty of Friesland. You can do the soundcheck. I'm going to talk to the ladies, okay? Is that okay? Okay. Want de finale komt er weer aan. Straks wat meer informatie over trouwens. Want Sanne Roffel organiseert dat hier uit, in Friesland. 4 prachtige dames. Het is een beetje reed en zwartnoot. Het varieert ook wel in kleur. Is het moeilijk kiezen trouwens, denk ik, die kledingkosten? Want ik heb het gemopperd tuzeltitel. Maar Ja, dat klopt. dat is bij alle vrouwen universeel hetzelfde probleem? Ja, de hele kast hangt vol, maar nog heb ik niks. Nee, hè? Ja, dat zeg ik van mijn cd's. Ik krijg helemaal geen plaat meer te draaien. Zo. Maar goed, gelukkig is het Spotify. Hoe is het? Eveline. En wat kosten wij? Snake. En volgens mij is het al een keer ermee in. Ja, 2016. Jeetje. Ja. Nou, maar mijn ouderdom dat ik dat nog onthoud, dat vind ik dan ook wel knap. Ja, waarom doet het weer mij? Nou, omdat ik nu wat veranderd ben, wat ouder. En nou ja, de ervaring heb ik al, dus die kan ik nu weer gebruiken. Ja, precies. En ten straks dan verder kom ik eerst? Dat weet ik niet, want nou, de concurrentie ligt hoog. Maar ik doe mijn best. Ja, maar hoe zorgt het waarom op die eerste keer? Wie het echt in een grote 8 baan was in Sierst of valt het totaal? Het was echt chaos. Ja, hè? Ja, het was echt chaos. Ik was heel klein en nou ja, ik was ook de kleinste, dus ik voelde me ook heel klein. Ja. En nou ja, dan sta je wel een beetje dat je denkt, oh oké. Ja, het is lastig. Wie Friesland een mooie uitdrukking voor, liets maar kriegel, hè? Ja. Wat doe je verder dagelijks leven? Ik ga een opleiding schoonheidsspecialisten doen. Oké. Dat mag nog beginnen? Ja, dat na de zomervakantie. Daar hebben we nog nijtochtig van het wok eigenlijk met leven. Ja, dat duurde eventjes. En momenteel werk ik bij de Ludiek in Sneek. Dat is een nachtclub, dus 's nachts. Oké, dus echt... maar vannacht ik werd, hele weekend, hoe werkt dat? Vanavond moet ik weer van 11 tot 6. En dus het is achter de bar of zo? Ja. Jeetje. Oh, pittige job dus. Ja. En wanneer mag de squalbanken niet? Nou ja, ik moet nu gewoon naar school, maar dat is een andere opleiding. Dat is verzorgende hygiëne, maar dat vind ik toch niks, dus ik ga iets anders doen. Dus na de zomervakantie mag ik beginnen. En waar we dit winnen? Ja, dat al helemaal. Ja. Of Doog, dat kom ik nog. Hoe is het? Ik ben Suzette. En waar kost u bij? Lemmer. Oké, en squalen, werk, wat doe je normaal gesproken? Ik studeer in Groningen en ik studeer communicatie en multimedia design. Ja, dus ik heb vorm van communiceren. Hè? Ja. Is dit de eerste keer dat je communiceert? Of mij zijn modellenwedstrijd? Of zei ik had dat al eens vaker die? Nee, dit is wel echt de eerste keer dat ik ook meedoe aan de misverkiezing. Hoe viel het ontnoot af? Is het leuk? Ja, de groep is ook superleuk. De sfeer is heel wel belangrijk, hè? Ja, vind ik wel, tenminste. En doen ook hele leuke activiteiten. Ja, wat vies je? Ja, social media, als training. Ja, allemaal superleuk. Ook heel handig. Je kan het ook voor later weer verder gebruiken. Dus het is wel heel goed, allemaal heel leuk. Nou, en wat ik voor de dames heb, van goed voor het zelfvertrouwen. Ook, inderdaad, ja.
Dus leuk, gezellig. Steinheim weer wat leuk, hè? Ja, klopt. We gaan ook weer naar Leeuwarden. Naar de hoofdsponsor. Hartstikke mooi. Hoe is het? Ik ben Marije. En was toen al eens een keer meedoen? Nee, ik heb nog nooit eerder meegedaan. Het is mijn eerste keer. Waar komst toe bij? Ik kom uit Broek. Broek? Yes. Oh, dat is mooi liefdesdorp. Ja, klopt. En doe ze toch op squala, werk? Ja, ik ga naar school. Ik zit in klas 5 van het VWO. En daarnaast werk ik bij de Albert Heijn. Ik hou Vakken vullen? Nee, ik zit achter de kassa. Wat was toen weer als letter grut best? Nice model? Nou, ik hou heel erg van zingen en acteren. Dus ik zou daar wel heel graag wat mee willen doen. Even kijken of dat wat wordt. Ja, was er echt een opleiding in doen? Dan moet ik nog even kijken of ik dat ga doen. Maar het lijkt me wel heel erg leuk om dat te gaan doen. Ja. Maar jongst al, trace wel eens op of is het thuis nog veilig op een slipkamer? Nee, het is vooral thuis. Maar ik schrijf zelf ook wel liedjes en zo. Dus ik ben wel van plan die ook op te gaan nemen. Ooit, dus ik ben benieuwd. Ik weet niet of je Iris Penning net hebt gezien, maar die maakt prachtig, hè? Mooie eigen liedjes. Mooi. Ja, echt super mooi. Ook gewoon voor de fun, kijken hoe ver je komt, leuk meedoen. Ik had me eigenlijk gewoon opgegeven en ik had niks verwacht. En toen stond je in één keer in de finale. Dus ja, het is nu wel super leuk. Je leert er heel veel van ook. Dus. Krijg je toch nog iets fanatieks over je inmiddels? Het gaat natuurlijk wel voor de winst natuurlijk. Ja. Maar ja, de ervaring is ook gewoon geweldig al. Dus. Hield het ook voor mij? Jazeker. Waar komt toe bij? Boswaard. En hoe is het? Maureen. Oké. En hoe is het altijd al precies? Ik wil een keer meedoen. Nou ja, een vriendin van mij die had zich opgegeven. Toen zei ze, nou als jij dat nou ook doet, dan zijn we in ieder geval gewoon samen. Ja, lekker gezellig. Ja, precies. En toen stond ik in één keer in de finale. Het was heel erg onverwachts, maar wel heel leuk natuurlijk. Ja, wat hij hem tot nota al dienen? We hebben een stemfoto hebben gehad. Wat is dat? Nou ja, voor de foto, zeg maar, voor het stemmen bij de finale. En catwalk training en dat soort dingen. Ja, en trainingen, vooral social media, is belangrijk, hè? Dat is wel best wel belangrijk, ja. Maar. Zit er nog een hele prop Insta, mag ik dan zeggen, en dat soort dingen? Instagram, ik ben er best wel actief. Facebook, doet dat er nog daar? Dat is helemaal afgedaan? Dat is meer voor de oudere generatie, Dank je. denk ik. Maar, ja, heel oldschool. nee, maar het wordt meer gericht op Instagram en dat soort dingen. Nou, ik ben benieuwd. Is win, thanks? Nou ja, we zullen het hopen, maar... Je doet je best. Ja, precies. Hoe is het? Hi, ik heet Romy. Waar komt erbij? Leeuwarden. Leeuwarden? Niet helemaal, maar ik ben er 3 jaar geleden komen wonen, dus inmiddels al een beetje ingeburgerd. Hast nog lekker ouders die zeggen, Famke, maast du wel meedoen? Bezorgd of valt dat wat daar? Nee, dat heb ik gelukkig niet. Ik ben nu inmiddels 20 en ik ben al lang uit huis, dus mijn ouders... Wil je dat gezeur van je ouders ook niet meer hebben? Nee, precies. En die vinden het hartstikke leuk dat ik hier meedoe en die komen mij ook ondersteunen tijdens de finale. Oh, gaaf. Ja, dus het is hartstikke leuk. Ik heb heel veel zin in. Wat doe je? Schoolwerk? Ik werk momenteel. Ik werk als leidinggevende in de horeca. En ik werk ook als hostess in de clubs voor Boefjes. Dat is een evenementenorganisatie. En, Boefjes? Boefjes, ja, dat zo heet het evenementenorganisatie. Dus ja, nee, en ik ga straks ook weer naar school in september. En op het moment doe ik ook nog een opleiding tot make-up artist. Ambitieuze dame. Jazeker. Wat voor school ga je doen? Hierna hoop ik aan hogere hotelschool te beginnen. Leiding geven. Lekker leiding geven. En het is ook een beetje leiding geven aan je eigen leven natuurlijk. Model worden, kijken hoe ver je komt. Is het eigenlijk zo simpel? Nou ja, ik was gescout en ik dacht, oké, ik doe gewoon mee. Ik zie waar ik kom en ik vind het hartstikke leuk om te doen. En het bevalt me echt. En de groep dames is inderdaad ook super leuk. Leuke meiden. Ja, echt heel leuk. Dus dat maakt het wel echt een hele leuke ervaring. Dames, succes. Je hebt zo prachtig uit. Applaus! Ja! Oh, en de groetjes van Martijn. En die zit daar. Hij zei, ja, even zwaaien, dag Martijn. Moest ik nog even zeggen. Ja, bij deze. Goed. Hi, Sarah. Hello. These are all your daughters. Yeah. You bring them with you. No. Not my daughters. Not my daughters. No. Beautiful women. Beautiful women. Nice to have you on the show again. Thank you. I have something for you. Oh. Boete, Brea, and Grunnen cheese. Ja. Okay. Yes. And Friesland. Boppa. Ja. Slayer. Ja, Slayer. Are you on tour or do you have other goal with your visiting Friesland this year? I'm actually doing a few shows around Friesland, but I'm mostly here to do some songwriting and some recording at Dream Project Studios. I saw some photos because that's the main goal. Yes, the main goal is to do something different and interesting and new and create some music. Okay. How is life in Canada at this moment? Well, busy? It's busy, but I feel like peace inside myself, so it feels kind of like not busy. It feels relaxed. You're in a relaxed period of your life? Yeah, I think so. Maybe I'm getting old.
Me too. Oh no! Again, I'm older. Off 4 days ago, 51. Last I time- don't want to talk about it. Last time it was you were 50. Yeah, I was 51. I mean, I know. Jeez. So I'm old. You're going up. Yeah. Good to have you. What are you gonna play? What are you gonna play? I'm going to start with a new song that I released on International Women's Day for all our beautiful women in the crowd here. It's called "Quite the Woman." All right. Sarah, live in Noorderwind, dames en heren. Jouw applaus. Every road you walk down, every road you've been, you keep pushing me away. You put your thumb back out, I'll pick it up again. This time I hope you're here to stay. How far would you go? How long would it take to push on through the greatest mistake? And you fly like the best of them, reach for the heavens, and you work on forgiving them. You are strength and wisdom. Quite the woman. Ooh, ooh. All the angles that I hit you with, you try to break on through, but your walls keep growing up. Lend me your hand, baby, and I'll bid it up to you. Can we start again? How far would you go? How long would it take to push on through the greatest mistake? And you fly like the best of them, reach for the heavens, and you work on forgiving them. You are strength and wisdom. You are quite the woman, quite the woman. Ooh, ooh, quite the woman, yeah. Ooh, and you fly like the best of them, reach for the heavens, and you work on forgiving them. You are strength and wisdom. You are quite the woman, quite the woman, quite the woman, quite the woman, quite the woman. Thanks. Thank you. So, there's something new in Friesland today. Do you know what it is? It's the sun. Made it known that you wanted it all. You told me back and forth, you made my head swell. You told me I was the most beautiful girl. Introduced me to the rest of the world. Oh yeah, the rest of the world. Oh,
good drummers here. You pointed me in the direction of fame for all the wrong reasons I'd been playing this game. You told me I was the most talented girl. Let the world hear my words. Oh yeah, hear my words. Oh yeah, shed the darkness and move into the light. Watch this place come alive. Yeah, did it your way and it didn't feel right. Watch your light shine bright. Oh, shine bright, shining bright. Oh, yeah. Oh, I'll try to get out of my head, open up my life, do all that you said. Come out of the thick, smoke is gonna clear. Come on. Yep. All right. All right. Here we go. Shed the darkness and move into the light. Watch this place come alive. Yeah. Did it your way and it didn't feel right. Watch your light shine bright. Oh, shine bright, shining bright, shining bright. Thank you. I have some secret little guests here. They surprised me over here. These kids over here, Leonka and her class. Steven. Thank you for coming. On the balance of hanging on or letting go. Fear is crippling from my head into my soul. When I look to the sky, I see your wings falling down. Hold on tight, 'cause I don't want to drown. Let the waves and the shores take me, I'm yours. Be the hope, be the light. I can't give up this time, 'cause I have angels and they have anchors, so they can't leave me tonight. I'm on the balance of letting go or moving on. Pain is crumbling from my heart into my bones. When I look to the sky,
I see wings falling down. Hold on tight, 'cause I don't wanna drown. Let the waves in the shores take me, I'm yours. Be the hope, be the light. I can't give up this time, 'cause I have angels and they have anchors, so they can't leave me tonight. Oh, look to the sky, I see wings falling down. Hold on tight, 'cause I don't wanna drown. Let the waves in the shores take me, I'm yours. Be the hope, be the light. I can't give up this time. Let the waves in the shores take me, I'm yours. Be the hope, be the light. I can't give up this time, 'cause I have angels and they have anchors, so they can't leave me tonight. Whoa. I have angels and they have anchors. Soon they'll let me fly. Thank you very much. Sarah Smith, geweldig. Prachtige vrouw, mooie stem, mooie nummers. Thank you, thank you, thank you. For how long are you now here in Friesland? When do you go back? I leave on Friday, next Friday. So I play tonight in Oudwoude. Oudwoude. Oud woord. Yeah, Oudwoude. And tomorrow in Drachten and Sunday in Zuidlaren. I will ask Klaske for the confirmation. Are you coming back this year? Yes, I'm coming back with my band. Do you remember my band? Yeah, yes. They're great. Yes, they're fun. So When do you come back? I think we'll be here in Friesland maybe at the end of October. Okay. Please. We will be here for about 5 or 6 weeks in Europe. Here, studio. Yes, please, please, please. Yeah, please. please. Thank you. Mm. Oh, Mwah. 3 times Dutch, yes! Ik ga even naar de bar, staat Anouk en Job. Zeg ik het zo goed? Zeker, ja. Ik hier Joop opschrijven, maar ik moest Job zeggen. Wij doen straks, maar dat we in het laatste uur nog even een voorstelbandje gaan maken van een deelnemster bij Rone Kunstbende. Maar Anouk, vertel even voor de meesten, ja, iedereen weet wat de kunstbende is. Ja, tuurlijk. Maar welke categorieën hebben er hier? Hele volle. Ik wil niet 14. Maar is die een missie, hè? Oké. Dans, DJ, theater, muziek, taal, fashion. Ja. Film. Ja, maar gewoon film toch? Ja. Het is zo'n lijst, er hoeft net alles uit de hollen te kennen. Expo. Ja, dat was hem. Ja. Hey, leeft het nog onder de jongeren? Echt squalband, dat ze meiden aan willen creatief bezig binnen? Ik hoop je het wel, maar we zullen wel een pruttenmeesting die er om mij door. En daar ben ik alleen maar blij om. Want ik had er zelf echt een hele prutte positieve ervaring mee. En Wij gaan stoort om mij die. Welke categorie? theater had ik vorig jaar won. Wauw. En ja, dat is heel leuk. En muziek en taal doe ik nou mee. Wat voor stuk die is? Hoe hast het won, zeg maar? Mij wat? Hoe dat mijn beppe me een hele lelijke rijjas doen hier. Nee. Ja. En dat wie gebeurt dat nog? Ja, dat is wie Ja, zie je? gebeurd. Alles is wie gebeurd, ja. En, Een afzichtelijk ding? ja. Voor de mensen die het zien kennen, het wel op YouTube
Shit. Maar daar is dus een stuk omheen gebouwd. Ja. Wordt leuk. Ja, cabaret. Dat is leuk. Maar best eigenlijk een beetje de andere kant op gaan dus? Nee, ik ga nog steeds door de cabaret. Oh, dat is nog steeds... Ja, doe ik nog steeds. En versjes schreeuwen. Fries, kijk. En treedt vaak op als met een cabaret act dan? Nee, dat Oh. doe ik nog net zo vaak als ook Wolders. Want er is wel een heel circuit, hè, met cabaret natuurlijk. En stand-up comedians bijvoorbeeld. Ja, om daartussen te komen is wel een ding. Ja, is moeilijk. Ja, dat is wel een dingetje. Maar als gewoon eens weer omkomen, dan krijg je van mij gewoon 10 minuten cent iets. Zullen we het zo oppraten? Dat is een hele goede deal. Oké. Wij maken een afspraak. Kunstband, meestal kisten dus weer op, Jan. Nou, eigenlijk niet meer. Oh, is er helemaal gebeurd met de inslu? Oh, Ja, deze zondag is de voorronde al. Is in Sneek. Dus, ik dacht dat mensen nog inschrijven konden. Nou, je kan je al inschrijven voor volgend jaar. Doe dat maar. Ja. Hoe laat begint het snij? 12 uur. Kunstencentrum Atrium in Sneek. Dus dan gaat het door. Mooi. Straks, herhaal het nog even. Wil Hingen? Wij gaan eerst naar het Nijs. Joen bij Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik Joen lid ik bij de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die 80 verzen. Maar ik opnames van nagelnijen Frieske bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek is dit als een koers. Casa Enema. Joen van Zon ontachten. Nou, wij straf bij. Bij Omroep Friesland. Nu bij Kruidvat reusachtig veel voordeel. Witte Reus wasmiddel 2 voor maar 11,99. Ook de nieuwe Frisse Reus aromatherapie. Daar word je reuze vrolijk van. Woe! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Op zoek naar een nieuwe Peugeot? Dan is dit het moment. Want tijdens Peugeot To Go profiteert u van groot inruilvoordeel op alle voorraadmodellen. U wilt een rode? Dat kan. U wilt een Peugeot 2008 SUV met cruise control? Dat kan ook. U wilt uw huidige auto inruilen? Dat kan zeker. Want tijdens Peugeot To Go krijgt u tot wel €6400 inruilvoordeel. U heeft alleen deze maand, dus ga snel naar de Peugeot dealer. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op hè. Profiteer tijdens Peugeot To Go ook van extra scherpe private lease tarieven. Zo rijdt u de Peugeot 2008 SUV nu vanaf €359 per maand. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Waterwalgemoed met het NOS-journaal. Mark de J., de moordenaar van zakenman Koen Everink, heeft in hoger beroep 20 jaar celstraf gekregen. 2 jaar meer dan de rechtbank de voormalig tenniscoach had opgelegd. Everink werd 3 jaar geleden doodgestoken in zijn villa in Bilthoven. Zijn dochtertje vond het lichaam 's ochtends. De J. kwam al snel in beeld als verdachte, omdat hij de avond ervoor bij de zakenman op bezoek was geweest en een grote gokschuld bij hem had. Mark de J. heeft altijd ontkend dat hij de moordenaar is. Mogelijk stapt hij naar de Hoge Raad. Een verkeerd afgestelde rem was de oorzaak van een op hol geslagen lift in een gebouw van de Rijksuniversiteit Groningen. De universiteit presenteerde vanochtend de resultaten van een onafhankelijk onderzoek naar het ongeluk op 17 januari. Een lift met 14 mensen viel met hoge snelheid 7 verdiepingen naar beneden en kwam terecht op een veiligheidsbuffer in de kelder. Het probleem aan de rem was niet opgemerkt tijdens het gebruikelijke onderhoud. Sommige mensen in de lift hebben nog altijd last van lichamelijke of geestelijke klachten. Het voorarrest van Gugman T., de hoofdverdachte van de tramaanslag in Utrecht, wordt met minimaal 2 weken verlengd. Dat heeft de rechtercommissaris besloten. De 37-jarige T. wordt verdacht van moord of doodslag met een terroristisch motief. Hij zit in volledige beperking. Dat betekent dat hij alleen contact mag hebben met zijn advocaat. Tegen het voormalig hoofd interne zaken van de gemeente Helmond is 1,5 jaar celstraf geëist. Hij zou 3,5 ton van de gemeente hebben verduisterd voor zaken als dure kleding, wijn, catering en de inrichting van de tuin van zijn ex-vrouw. Tegen haar is 200 uur taakstraf geëist. De ontslagen ambtenaar heeft de gemeente Helmond ook benadeeld in belastingzaken. Daardoor moet Helmond de Belastingdienst geld terugbetalen. Het weer nog, steeds meer zon. Het is 13 tot 19 graden vanmiddag. Morgen veel bewolking, met in het zuidoosten later op de dag kans op wat regen.
Morgen wordt het 9 tot 14 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is nog een uur te gaan met Noorderveen live hier onder andere met de Tightropes hier in de studio. En Ivy, de singer-songwriter, en Jon uit Burgum. Dit alles en nog vol meer. Maar we hebben nog een heel soort finalisten van Miss Beauty of Friesland die zichzelf voorstellen. Graag dadelijks. Eindelijk hebben we een PS een uur. Maar wat nou? Op zoek naar vermogensbeheer in Friesland? Vermogensbeheer Friesland op een jouwer. Kom langs of skil je us. Sjog op uw website vermogensbeheer.nl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij. Hulp nodig? Spaar nu voor vieze vingers bij Multimate en Hubo. Met een volle spaarkaart ontvang je 50% korting op diverse tuingereedschappen van Hendrik Jan. En met 5 stickers is je kaart al vol. Multimate of Hubo helpt. Haal meer uit je PlayStation met PlayStation Plus. Online multiplayer. Elke maand 2 games cadeau. En veel meer. Nu 25% korting als je lid wordt voor 27 maart. Dan download je direct The Witness en Call of Duty Modern Warfare Remastered. Ga naar de PlayStation Store of Mediamarkt. PlayStation Plus. Power up your play. Vanavond de finale Benelux Game 1. De Unisflyers versus HIC Herentals. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Het is weer vreemde maar het weekend van de door. Maar Noorderveen beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderveen live, Noorderveen live, Noorderveen live, my Willem de Vries. Ja, nog een uur te gaan. Wij Noorderveen live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als met de Tightropes. Ivy zal hier optreden en Jon, dat wordt een dik feest hier. We hebben nog een aantal finalisten van Miss Beauty of Friesland, zullen zichzelf nog voorstellen. Ik moet nog even kunstband komende snijden dus. Want ik denk dat er inschrijvingen nog geen binnen. Dat is dus net zo. Maar iedereen kan er wel heen. Komende snijden mee. Ja, al het jonge talent in Friesland is daar. Wordt het druk? Ja. Dus ik zou snel een kaartje kopen. Ja. Hoe laat begint het? 12 uur. En kom gewoon kijken. Geef de liefde juist aan de jongeren. Dat hebben ze nodig. Ja. En je hebt jou het podium natuurlijk. Ja, wij geven het podium. Het is ook een wedstrijd. Dus als ze winnen, gaan ze naar een landelijke finale. En dan kunnen ze hele vette prijzen winnen. Kunnen ze op Lowland staan. Oerol. Leuk man. Museum, noem het maar op. Ja. Het zelf wordt mij dienen of zit altijd al in de organisatie? Helaas zelf niet meegedaan. Nee. Gemiste kansen, Willem. Gemiste kansen. Net stenen maar erin. Komende snijden dus in Snits, de kunstbende van Tolvoer, hè? Vanaf 12 uur, ja. Iedereen welkom. Ik ga nog weer naar Anouk. Cabaret dus. Wij gaan afspraken, hè? Ja. Ja, goed voorbereid. Wat is het trouwens? Dus in het Nederlands, in Fries? Wat is die viertaal? Nou, cabaret had ik een stukje die in het Fries en een stukje in het Nederlands. Want ik merk wel dat een pruttenmeisje het toch net verstaan. Dat vind ik wel heel jammer. Ja. Maar, ja, oors verstaan ze me niet. Dus dat is toch in het Nederlands. Ja. Nou, als je komt, maar zelf weten wat dorst. Mij in het Fries, maar ik in het Nederlands. Taal die dit beste lijkt me in cabaret. Ga snijden nog in? Ja, zeker. Ik doe zelf mij. Ja. Dus dat maakt mooi. Nou ja, domme vraag van mij. Ja. Nee, dat is maar er is net zoiets van, ik ga won lidnoma. Nou, theater doe ik mij voor de leuk. Ja. Want ja, nee, dat doe ik zelf ook wel. Maar ik vind het gewoon leuk om te dwalen. En het is leuk om mij te dwalen. Dus iedereen die dan net opjoen had, jou die opvervolgend hier. Want het is echt gewoon echt een leuke ervaring. Heel leuke mensen. En dus echt gewoon opjaan. Heel leuk jongens. Het is een hartstikke leuke snee trouwens. Dankjewel. Ik Jody in de show. Snijden mee, kunstbende. Hartstikke mooi. Net stenen maar erin. Ik ga even naar de bar. Voordat we straks hier losgaan met de Tightropes. We zullen een aantal finalisten voorstellen. Hoe is het? Ik ben Selina. Dat is een prachtig mooie reet jurk, jongen. Dankjewel. En had je die speciaal kocht nog voor deze wedstrijd? Nee, ik had een gala voor school. Toen had ik deze gehaald. En toen moest ik dus kiezen, want ik had meerdere jurkjes. En ik dacht, nou ja, deze valt toch het meest op. Is toch het leukste, past het meest bij mij. Ja, is toch een beetje te onderskieren, hè? Ja. Waarom dus toen mij? Nou ja, ik vond eigenlijk wel, het leek me een hele leuke ervaring. En eigenlijk ook voor je eigen ontwikkeling. Ja. En je leert ook nieuwe mensen kennen. En dat vind ik ook echt wel belangrijk, zeg maar. Ik vind het wel heel leuk om nieuwe mensen te leren kennen. Wat doe je in het dagelijks leven? Nou, ik ben vooral bezig met school. En daarnaast volleybal ik ook nog. En
ja, met vrienden afspreken en leuke dingen doen met familie. Lekker jong zijn, leuke dingen doen, stappen. Ja, toch? Wat doe je? Ik ben ook heel erg bezig met school. Ja, wat voor school? Ik zit in Leeuwarden op Comenius Marienburg. En daar zit ik nu 4 VWO. En hoe is het? Lientje. En komt je uit Ljouwtwijk? Nee, uiteraard. Het is vlakbij Grauw. En wat wil jij worden als je later groot bent? Ehm, Model, dit winnen, ik weet het. ja, op zich zou het wel leuk zijn. Maar gewoon iets in het trans van make-up en mode zou ook gewoon al leuk zijn. Dat heeft wel je interesse. Ja, absoluut. Ja. En hoe is de ervaring tot nu toe? Ja, heel leuk. Want je merkt toch gewoon dat het niet alleen maar gaat om de wedstrijd, maar ook gewoon dat iedereen vet leuk met elkaar is en zo. Dus. Dat zegt de organisatie ook, hè? Sanne zegt ook van mensen moeten het leuk hebben. Je moet er ook nog wat van leren. Dat zijn wel belangrijke elementen voor jou om mee te doen dus. Ja, absoluut. Ja, je leert ook echt veel van, gewoon qua gedrag, maar ook qua make-up en zo. Social media. Ja, dat ook. Lekker op Insta. Ja. Is dat helemaal het ding, Instagram? Ja, Instagram is nu wel helemaal hot and happening hoor. Ja, klopt. Hoe is het? Celine. En hoe komt het? Drachten. Drachten. En hast je al eens eerder mij een wedstrijd zoals deze? Nee, dit is de eerste keer dat ik meedoe. Ik heb hiervoor wel geholpen bij de visagie. En ja, 3 jaar lang eigenlijk. En toen dacht ik... Achter de schermen echt? Ja, dus toen dacht ik van, nou, zou ik dat ook kunnen? En dan sta je gewoon in de finale. Ja, dat is gewoon heel gek. Wat tof, hè? Ja, heel tof, ja. Weet je maar wat je hem doet, zo'n finale? Ja, ik neem gewoon een soort modeshow erin, neem ik hoor. Ja, we beginnen met de voorstelronde. Dan hebben we een bikini-ronde. Dus dat is even heel erg koud hebben. Dan hebben we... Wat ze warm is in deze studio? Ja, dan hebben we nergens om zorgen over te maken. Nee, en dan hebben we een gala-ronde, dus een hele mooie jurk. En dan nog een hashtag-ronde. Dus dan gaan we 2 onderwerpen kunnen we uitkiezen. En dan gaan we datgene wat we graag over willen hebben en wat we aan het licht willen brengen, dat gaan we dan even goed promoten. En zo. Zo inhoudelijk levende verhaal houden. Ja, Dus. precies. Het is niet alleen mooi, het is ook slim zijn. Je kijkt ook gelijk streng. Ja. Dat hoor ik. Visagie, is dat wat je wil later? Of andere dingen gaan doen? Ja, ik ga zo meteen afsturen als schoonheidsspecialist. En dan heb ik me niet free in de pocket. En dan gaan we door naar het HBO. Oké, dus nog even een extra studie bij. Goed jongens, wij zijn bij diploma's heel belikje. Hoe is het ook? Famke van Wieren. En dus zit nog op squallen? Ja, laatste jaar. En dan? Hast je al ideeën? Hast je al een soort toekomstperspectief? Hast je al een stip op de horizon zet? Dat mij dat zien we is, hè? Nee, ik zou het echt nog niet weten. Nee, hè? Nee, hoeft ik niet, hè? Hoeft ik net. Waarom doe je mij? Omdat ik gescout ben. Ja. Is het echt vregen? Maar ja, dat kan ik me voorstellen. Dus tussen wel even denkt, hak er wel zin hoor. Ja, nou ja, ik liet het allemaal maar op me afkomen. Ja. Eerst even Google je natuurlijk. Ja, tuurlijk. En wat vind je van de ervaring tot nota? Superleuk. Ja? Ik had het echt niet zo verwacht. Nee. Maar het is ook super gezellig met iedereen. Gewoon een hartstikke leuke ervaring. Ja. Je komt nog eens ergens. Ja. Iets te warme studio, maar goed. Kom maar de snijn, ik ben jullie oud. Dus, ja. Dit is hartstikke goed, toch? Ja, tuurlijk. Heel veel succes. Dankjewel. Deze dame, hoi. Ja. Hoi. Jutje, ben je krap groter maar? Ja, klopt. Is dit de ideale modellenlengte? Ik ga er echt geen verstand van. Ja, nou, een beetje. Maar als je helemaal mij doet, maakt het net zo volle uit. Oh, ja, maar Gert is cameraman. Mevrouw moet even bijdraaien. Oké. Ja. Maar vooral in de camera's. Oké. Slayer! Oh nee, dat is een ander programma. Ja. Hey, waar komst u bij? Ik kom uit Burgum. Uit Burgum? Ja. Oh, doe maar eens. Ik kom ook uit Burgum. Ja? Nou, ja, komt helemaal goed. Ja. Hey, wat vind je voor de motivatie om mij te doen? Nou, ik ben scout, toch Margaretha. Die is ik Miss Beauty of Friesland won. En zelfs Miss Beauty of the Netherlands. Yeah. En daar weer ik terug scout. En daar heb ik een beetje aan Google invest. En ik dacht, oh, dat leek het me echt superleuk. Dus ja, toen kwam ik op de casting day en toen weer ik terug. En dan was ik in de finale. Had je ooit eens op een bank zitten met het idee van, hey, dat wil ik wel eens doen? Nou, ik dacht ik zit nu nog op Squallen en ik dacht HBO, bedrijfseconomie. Kijk. Dus daar wil ik sowieso wel wat in doen. Dat leek het me superleuk. Ja. En waar wit dit? Ja, waar wit. Zo superleuk wezen. Zo is het echt wollen? De wereld zit op een kop. Ik denk als dit winst. Hè? Het is zeker als het landelijk winst, dus bijvoorbeeld internationaal meiden. Ja, klopt. Ja, het is natuurlijk wel echt een droom voor mij. Ja. Maar de concurrentie is zo heeg, dus het wordt wel heel moeilijk. Ja. Maar het is gewoon echt een superleuke ervaring om mij te doen. En superleuke groep, leuke famke. Ja, dat is voor iedereen. De sfeer is goed, hè? Ja, heel goed, ja. Jeetje, nou, we zullen het zien, de binnenfinale. Ja. Verschillende rondes, bij alles bezig. Dus wat dat belangrijk leest ik dan een pro van. En dan oors HBO en maar de business in dus. Ja, precies, ja. Is het een commerciële dame? Ja, een beetje. Beetje wel. Ja. Nou, we treffen ik alvast nog wel eens in Burgum. Dank u wel, dames. Applaus voor deze finalisten.
Straks de volgende groep die we nog voorstellen zullen. Maar we gaan eerst naar de band Dietz. In Neushoorn speelt hun album presenteert Ellen, hè? Dat klopt, Marco. Dat is Alan. Ach, sorry. Ja, nee. Ik ben een beetje in de war vanmiddag. Dat geeft niet. Dag Ellen. ik ben Dennis. Dit is Alan. Ik ben even naam aan het... Hoi Ellen, hoi. Hey, hoe gaat het? Ja, goed jongen. Ik ben... Ga eerst maar even spelen. Ja, is goed. Gaan we doen. Ja, maar Neushoorn. Ja, morgen. Beuken, dat is een onderdeel van de tour, hè? Klopt inderdaad. Ja. We gaan los. Ja. Is dit de eerste dan? Nee, niet de eerste. We zijn al een poosje bezig. Sinds begin februari zijn we bezig. Ja. En nu Neushoorn inderdaad. En straks in april doen we nog een hele tour met Lawrence Jones. Dus we zijn lekker op pad. Ja, lekker. Duitsland zeg ik ook nog. Duitsland komt er ook aan, ja. Eerste keer in het buitenland. Jeetje. Jezus, man. Mag het wel van papa en mama? Ja, we proberen nu Engels te leren. Ja, nou, daar kom je wel heel ver mee. Goed, jongens, ik ga jullie namen nog even uit het hoofd leren. Ik draai een beetje door. Hoe heet het nummer wat jullie gaan doen? Getting Old. Mooi. Leave it on the wind, tight ropes! So we're getting old. We love peaches, but are eating grapes, taking pictures and selling tapes. We lost the gamble, therefore we know how to grow a soul. We're getting old. Broken eyes. Your mother didn't tell you how to close your eyes. There's no way to end it right. The hammerhead and the cotton take a cruise and they end up in a whale. But the middle of the ocean, it doesn't leave a trail. It grows a soul. We're getting old. We love peaches, but are eating grapes, taking pictures and selling tapes. Check out the garbage, therefore we know how to grow a soul. We're getting old. Rolling brains and broken eyes. Your mother didn't tell you how to close your eyes. There's no real way to end it right. Pulling out trains with bloody lines, faking fate in several tries. Falling brains and broken thighs. Nobody will ever tell you how to close your eyes. There's no real way to end it right.
Lekkere band, de Tightropes. En nog even goed, Dennis, Marco. En ik ga nog naar Ellen. Ik hier even een naam, Blackout, maar dat heeft het jet met leven. Zeg ik wel eens, I jam, therefore I am. Is dat een beetje de motto van het band? Spelen, spelen, spelen? Ja, zeker. Playterial. Ja, zeker. Wat wij leuk vinden als er dingen ontstaan tijdens de shows. We hebben heel veel stukken waar we niet weten wat gaat gebeuren. En dat maakt het voor ons zelf spannend en ook voor het publiek. Hoe vang je dat op een plaat? Nou, dat hebben we geprobeerd. Is het een soort live sessie in de studio dan? Ja, we hebben het als live show opgenomen. Ja. Dus als live set hebben we het opgenomen inderdaad. En ja, dat proberen te vangen, dat momentum. En we vinden zelf dat het redelijk gelukt is. Lekker man, lekker. Goeie band. Ik geef hem graag te gast. Dat is wel een teacher Lintro, de Tightropes in Wien. Maar hoe gaat dat in een shows Neushoorn? Veel improvisatie of hou je dan nog redelijk aan de nummers? Nee, wel veel improvisatie eigenlijk. Ja, gewoon lekker los dus. Ja, precies. Ja. Nou, eigenlijk is het de perfecte balans tussen improvisatie en afgesproken werk. En ik heb ook voorstellen dat het ene optreden het andere ook weer niet is. Is het altijd zoeken naar dat moment van, nou ja, dit is het? Ja, sowieso. Zo, op het moment dat we aan het jammen zijn, dan proberen we gewoon juist dat moment te vinden dat het vet maakt. En die jams die zijn nooit hetzelfde. Heb je elk concert wel zo'n ultiem gevoel van, nou ja, zo moet het, zo moet het? Nee, ik wou dat het zo was. Ja. Nee. Nou, wel bijna altijd dat het er heel even is, maar het ene concert is dat wat vaker en wat langer dan het andere concert. Ja. Hoe zit het, Dennis? Geef jij nou echt het ritme aan? Of spelen jullie met z'n tweeën toch wel echt het ritme neerzetten dat hij wat kan soleren? Nou, als hij een solo speelt, dan zorgen wij dat wij de fundering... Beetje in de strak blijven. Ja. Dat hij daar moet hij toch een beetje op zitten, hè? Ja, zeker. Anders dan snapt niemand het nog. Krijg jij ruimte om los te gaan, live? Ja hoor, zeker. Ja. Dan moeten zij zich weer inhouden, hè? Het is geven en nemen, Willem. Ja, man. Goed zo. Stay around, man. Mooi om te binnen. Straks nog 2 nummers hier in de studio. Ik geef weer even naar de bar. Finalisten van de Beauty of Friesland Contest. Hallo. Hallo. Jonge dame, hoe is het? Ik ben Jennifer. En waar komst u bij? Ik kom uit Harkema. Ah, dat is een mooi dorp. Jawel, hè? Ja, er lezen een prode herinneringen van mij voor het werk, maar daar zit het nou net toe haar. Best een echte harrekiet? Ik ben er geboren, ja. Dus ik ben eigenlijk een echte harrekiet. Zit je nog op school? Ja, ik zit momenteel in het laatste jaar van het mbo. Managementassistenten. En daarna ga ik naar Utrecht voor een hbo-opleiding voor personal assistant. Jeetje. Ja. Ambitieus. Ja, dat sowieso. En die opleiding is alleen daar? Te klein of zij is gewoon, ik word huis uit en ik wil lekker studentenstad? Nee, het is echt, ik kon kiezen uit Utrecht of Amsterdam. Ja. Nou, dan kies ik toch... Had ik wel... Nee, ja, toch? Ja, ik kies liever voor Utrecht, ja. Waarom mij dwaan aan deze wedstrijd? Ja, waarom? Ik heb 2 jaar geleden ook meegedaan. Met het team. Ja, waarom doe ik mee? Gewoon leuk. Ja, het is gewoon leuk. Het geeft een super vette ervaring. Leuk jurkjes in de kosten ook. Ja, dankjewel. En deze hong nog of was dit speciaal gekocht? Deze heb ik speciaal gekocht. Ja, moet er een beetje goed uitzien, toch? Stoere tattoo hast u er. Ja, dankjewel. Ja, hartstikke mooi hoor. Was er nog meer of net? Ik heb nog 1, maar ik ben wel van plan om mijn hele arm vol te zetten. Oké. Ja. En wist al wat? Nee, nog niet. Nee. Maar ik hou het eerst gewoon zo, omdat ik natuurlijk hiermee bezig ben. Dan is dit belangrijk voor mij dan een tatoeage. Kan ik me voorstellen, inderdaad. Fanatiek, toch wel? Dat zij nog mij door. Misschien de 2e keer dan, maar ik wil wel winnen. Of zij meedoen is belangrijker dan? Nou, natuurlijk, winnen is leuk, maar het is niet belangrijk. Nee, het gaat echt voor de ervaring. Laten zien wie ik ben. Laten zien van, kijk, ik kan hier staan. En niet alleen ik, maar ook de rest van de meiden. Just for fun. Hoi, dat ken ik. Ja, dat klopt. Doe eens vaker naar mij in. Ja, ook. Dan ben ik die naam even kwijt. Ik heb een bad name day. Dus ik ga jullie alle namen terug komen. Hoe is het? Anne. Oké, zo. Gelukkig wist het zelf. Ja. Waarom dorst weer mij? Nou, de eerste keer vond ik het zo ontzettend leuk. En het was toen mijn eerste verkiezing. En toen ging ik nadenken van, zou ik dit nog een keertje willen? Nou, toen was het antwoord eigenlijk volmondig ja, omdat ik het zo leuk en leerzaam vond. En nu ik wat ervaring heb opgedaan. En ja, ik had er helemaal zin in. Why not? Meiden, ja. Is het ook de vergelijking met de opdrachten die ze krijgt? Of is dat weer oors als toesmijdienst? Nou, de sfeer met de meiden, dat is natuurlijk hartstikke vergelijkbaar. Dus weer hartstikke leuk, onder leiding van Sanne natuurlijk. Ja. En de hoofdsponsorfoto van Keulen van Petra de Boer is ook nog steeds hetzelfde gebleven. Ja. En nou, ik zie eigenlijk dat de organisatie ook steeds beter wordt en het traject ook steeds leuker wordt. Ja, ja. Dus echt leerzaam? Ja, zeker weten. Wat doe je dagelijks leven? Ik ben mechanical engineer, dus technisch uitvinder. Stoer. Ja. Wat is, ja, nee, dat mag me niet meer gezegd worden, toch? Maar voor mij wel. Wat is het laatste wat je hebt uitgevonden? Poeh, oh nee, dat weet ik niet. Gaan we straks dan wel over. Ja, is goed. Finale! Ja. Jeetje! Ja. Hoe is het? Tiffany. Is het spannend om finale te hellen?
Ja, best wel. Maar 4 jaar geleden heb ik ook meegedaan. Dus ik weet een beetje wat me te wachten staat. Maar het is echt, de groep is echt superleuk. En dat vind ik gewoon eigenlijk het belangrijkste. Ook tijdens de finale. Wat wil je van de motivatie om die bofvrouw hier weer mee te doen? Ja. Wel leuk. Ja, echt superleuk. En winnen is natuurlijk heel leuk. Maar ik ga echt naar de finale zo van... Ja, we maken er gewoon met z'n allen een hele mooie dag van. En mogen de beste winnen. En ik gun het iedereen. En ja, het is gewoon echt heel leuk. Ik geniet er echt van. En toekomstplan verder nog? Ik werk nu fulltime bij mijn moeder in een kledingzaak. Maar ik hoop wel in de toekomst mijn eigen salonnetje aan huis te hebben. Ja, dus dat... en als ik iets heel graag wil, dan lukt het me ook. Kijk, zo hoor ik het graag. Stoere dames, van Sieberg, ambitieus, go for it. Maar eerst de finale, hè? Ja, eerst de finale. Ja. Doe ik. Gefeliciteerd alvast. Dankjewel, dankjewel. Wie het al heel leuk om de finale te hellen? Ja, ik had het echt niet verwacht. Nee, totaal niet. Hoe is het? Iris. En waar komt u bij? Leeuwarden. Leeuwarden. En squale werk? Ik doe de opleiding journalistiek en media-redactiemedewerker. In Drenthe. Ik ben een heel slimme vraag stellen. Nou, ik ben nog lerende. Oké. Ja, het is, dat. Journalistiek in, schreeuwen pers, of was de radio of televisie? Presenteren. Presenteren? Oké. Ja. Dus als ik vrij nemen wil, kist het mooi even oornemen dit. Kan ik je wel stage lopen? Nou ja, best altijd welkom, joh. Top. Kom maar dan, hartstikke leuk. Maar stel vol van u leren, we doen het precies andersom dan de eerste. Maar goed, waarom deze wedstrijd gewoon echt voor de fun? Ja, ik werd gescout. Ja. En ik dacht, waarom niet? Ja, gewoon proberen. Ja, en elke ervaring erin. Precies, dat, ja. Zijn finale, kist hij er wat op voorbereiden? Ja, oefenen, de trainingsdagen, dat. En Wik en Wegen was de onderbank is natuurlijk. Ja, dat is leuk. Maar is het zelf alles bepalen, echt voor de finale? Of krijg je kledingvoorschriften? We krijgen bikinis en 1 soort jurkje, maar je gala-jurk mag je zelf uitkiezen. Ja. En wat voor kleur het dan is, dan pakt het niks uit? Nee, maakt helemaal niks uit. Waar je jezelf goed in voelt. Wauw, spannend, ja. Nou, succes. Succes, dankjewel. Straks nog meer finalisten. Ik weet het, hier is volgens mij hebben we nog wel een peer te gaan dat Jervaans is voor. Ik ga eerst even naar een man die komt inderdaad uit Burgum bij. Ik ben ook een burgemer, Noordburgum eigenlijk van origine. Dag Jan. Ja, hallo. Hoe mag ik het uitspreken, die artiestennamen? Jan, en dat schroeft met mijn dakje dus. Ja. En gewoon met een grote J en een grote N en een uitroepteken erachter. En waarom dat dakje erop? Nou ja, gewoon commercieel leuk. Iedereen vreemd. Ja, nee, vind je het leuk? Ja, nee, ik begin er gewoon. Ja, en het is gewoon Jan, ja. Hup, ja. Best prachtig kleid. Dit is het feestpakket. Nou ja, reizende ster, sterretje. Meidje maar was er van Meidje Worst. Dus iedereen meidje denken wat er van is. Maar je mag een beetje opvallen in deze wereld. Ja, dat ben ik maar niet eens. Waar best ook meestal te vinden? Brulaften, partijen, kroegen? Alles. Want ik speel hier van Hazes tot ECDC. Ja. En van Ed Sheeran tot de disco. En sinds word ik eigen nummers. BME zit ik bij en dan die had een eigen nummer voor mij. En de volgende nummer is al op de komst. Dus ja. Leuk man. Goed. Ik moet hier jongen. Waar begin je mee? Met mijn eigen nummer. Een dakje op de O. Ja, dat ik ook zo. Nou ja, hoe ik net hier met te vertellen hoe je Jan Skruel matte. Dit is hem. Live in Ornewien. Live mij bij Machinal natuurlijk. Ja. Dus. Maar ik in de studio. Even steen. Ja, kom even steen. Ja, doe gezellig mij. Daar ben je nog toch. Meidje er een feestje van bij Jan. En nog lekker bij, ja! Kom op! Hey! Ik ben al jaren zanger, overal treed ik op. En is er een Polonaise, daar ren ik altijd voorop. Een artiest moet altijd ziekje naar iets speciaals. Om hem te onderscheiden, dat is niet abnormaals. Die draagt een pet, de oren een gekpak. Mijn geheim zit in mijn naam, op de oude zit een dak. Machinal, ja! Een dakje op de O. Zwaai mij de hand, kom op de net zo slow. Een dakje op de O. Zakje rode gevels, op eigen risico. We kennen alle kerel letters van het alfabet. Toch minder van die dingen, dat je meeskijs een blad. Je had van die accenten, als een streepje op de E. Axelgraaf, appelstrassen die je onder de zee. Maar van één ding stenen wij perplex. Dat is het accent, een accent? Accent cirkelflex. En Machinal, ja! Een dakje op de O. We zwaaien mij de hand, kom op de net zo slow. Een dakje op de O. Een zakje
zakje rode knibbels op eigen risico. Een dakje op de ALO, dat is een cirkelflex. Het klinkt ingewikkeld, toch is het een zaak complex. Want in mijn naam ha ik een dakje op de O. Het klinkt heel geleerd, maar ik haak je VWO. Het gaat bij mij niet zwinnig, ik sjong mijn gemak. Als Elsen niet een familie stipt met de handen als een dak. Maar is het al, ja? Een dakje, een dakje, een dakje op de O. We zwaaien mij de hand, kom op de net zo snel. Een dakje, een dakje, een dakje op de O. Een zakje rode knibbels, aan eigen risico. Wie mij een kroket, koffie mij gebak. Ik ga altijd een willen, ik ga altijd uit mijn dak. Ja! Een dakje, een dakje, een dakje op de O. We zwaaien mij de hand, kom op de net zo snel. Een dakje, een dakje, een dakje op de O. Een zakje rode knibbels, op eigen risico. Een dakje, een dakje, een dakje op de O. Een zakje rode knibbels, op eigen risico. Hey! Jon, hij komt uit Burgum, straks dat er nog een nummer. Maar we gaan eerst naar het Nijs. Wol het gemak, maar net het gedocht voor een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst een 24 zonbroeken. En 6 neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjugg op frieslandhuur.nl. Inspiratie en handige tips van in Tuin vindt op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Sjogg voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Zon of geen zon, donderdag tot en met zondag bij Kruidvat uitzonderlijk veel voordeel. Alle zonbescherming van Ambre Solaire, Australian Gold, P20, Byron Bay en Vision 1 plus 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21 38 68 51. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is nog meer, onder andere van de Tight Ropes, hier in deze aflevering van Noorderwind. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Seijers. Het Antillianenbeleid van Ljouwert moet inlutsen worden. Er moet in oparbeidje met de Antilliaanse meerskip werken worden om plannen om de problemen aan te pakken. Dat zei Fabiola Kook. Zij is Antilliaanse en ze is studente in Ljouwert. Ze is belutsen bij de discussie op dit stuit in Ljouwert, naar aanleiding van de veiligheidsmonitor. In dat stuk van de gemeente staat dat het Antillianenbeleid op 2 manieren offline worden moet: repressie en preventie. Kook is het er net mee eens. Nou, ik denk niet dat harde aanpak altijd een oplossing is. Een harde aanpak kan juist soms de oorzaak zijn dat er juist andere problematiek gaat ontstaan. Ja, het wordt nooit beter. Kijk, begrijp me niet verkeerd, Antillianen hebben over het algemeen al een stempel. En op het moment dat er bijvoorbeeld wordt gezegd van ja, er moet al een harde aanpak komen, et cetera, dan wordt je inderdaad, die druk, die wordt alleen maar meer. Tjeerd van Beckham wordt de nieuwe voorzitter van het Oranje Woud Festival. Van Beckham wie je voor de baas van Culturele Haatstad en daarvoor burgemeester van Smellingelaan. Hij verwacht het dat er door zijn netwerk verzwaardig je kind dat het Oranje Woud Festival echt landelijk beter op de kaart komt te staan. Het Oranje Woud Festival is een jaarlijks meerdaags klassieke muziekfestival op verschillende locaties in het parklandschap van Oranje Woud. Om te zwaardigen dat er ook na het Culturele Haatstad hier ideeën komen van meerskipsprojecten, komt er een meerskipsloket. Daarmee willen LF 2028 en kunstwerk nieuwe initiatieven structureel stiepje, maar een leegdrompelig loket. Dat loket is zo'n goed hier. Meestal kinderen te plak, maar bijgelijks vragen over het maatje van een projectplan, gearworking, productie, financiën en marketing. Het CDA wil nog net zeggen hoe de partij de problemen met de formatie van het wetenschapsbestuur aanpakken wil. Water natuurlijk had het voortouw nam in de formatie met het onderstellen van een informateur. Het CDA is daar net blij mee, omdat die officieel de grootste is en normaal start de grootste partij de formatie op. Het CDA beriet hem dit weekend op een zienset.
Het waar dan. Het is maar iets waar, maar een protte zinnen en een matige zuidwestelijke wind. Het is 16 of 17 graden. Morgen hebben we eerst zinnen, letter in de kans op een buik. Het wordt frisser als joet, 11 graden. Snijn is het droeg en hebben we flink wat zinnen en dan wordt het 10 graden. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de week een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Oké, achteruitrijcamera en navigatie heeft hij. Maar dan wit, hè? Of, oh ja, grijs. Zwart is ook mooi. Oh, ik weet het niet. Citroën bestaat 100 jaar, maar jij hebt geen 100 jaar om te beslissen. Ontdek de rijk uitgeruste Citroën Origins modellen met unieke personalisatiemogelijkheden. En profiteer nu van een jubileumvoordeel tot maar liefst €2500. Kijk op citroën.nl. Citroën. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Bij Belisol geniet u altijd van kozijnen en deuren zonder zorgen. Nu met 15% extra voorjaarskorting. Ga dus voor 31 maart naar Belisol. Omroep Friesland. Noorderwiel live. Bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste jaloeren van Noorderwiel Live. Ik het zwit op een kop, hier heb ik weer mijn microfoon kwijt. En was bij de microfoon op een foto? Ja, nee, ja, klopt. Maar de microfoon, ik wil eigenlijk een show echo nemen. Nou, dat mij wel, ja. Nou, dan doen we dat. En ik ben mijn microfoon niet meer. Ik zie hem bekend door dat ding altijd. Maar nog een foto met die microfoon, hoor? Ja, dat is leuk. Ja, waar maakt die microfoon? Waar maak je de foto's dan? Oh, hier. Ja, mijn microfoon. Sure. Ja, dan maak je weer even live. Deze dame. Hoe is het ook? Margaretha. Margaretha, met microfoon. Ik iets weer op elkaar, jongen. Waar is hij? Volgende keer neem ik vrij. Ik kan het toenemen. En du hast het vrienden wie een won natuurlijk. Ja, goed zo. Goed. Jon, waar is Jon? Ja, Jon. Straks Ivy, singer-songwriter. Straks ik nog Tightropes, maar eerst weer Jon. En we hebben nog een aantal finalisten die we voorstellen zullen. Wat doe je in het dagelijks leven? Bist u fulltime muzikant of niet? Nee, ik ga een winkel in Burgum. Een broektiek. Broektiek? Ja, dat is verkeerd met al je broeken. Ja. Dus bij Rinto op de buurt. Nou, die kerst wel goed. Ja, dat goeie maat voor mij. Ja, daar zit ik vlak mijn jonker bij. Geweldig. Dus dat is, dat is mijn dagelijkse bezigheden. En dit is echt een uit de handen hobby, neem ik het. Ja, wel leuk. En maar ook echt weer. En je hebt hartstikke als een titel hier. En BMW's die zit er ook bij. En die sponsoren de Hulboord. En die zit er Hulboord achteruit optredens krijgen. Ja, mooi man. Het waande dus mijn nieuwe single. Er komt een nieuwe nummer aan. We maken een videoclip bij. Er komen straks eigen nummers aan. Dus ik maar ik al alle je verschillende genres trouwens. Ja? Net al hier op één genre richten. Nee. Ik doe van alles wat. Spannend. Ja. Hoe je er dan eerst erin ging? Nou, ik ga meer dan 24 hier bij Bam Bam zitten. Een coverband. En daar ga ik altijd als frontman op staan. En op een gegeven moment dan denk ik al, ik wil eens een keer wat doors. En nu ga ik alles in eigen hand. En kijk waar leden wat ik wil. En dit is een keer tot een titel hier. Ah, leuk man. Goed. Ja. We willen nog een nummer van jaren. Ik ga even naar een aantal mensen die hier achter die zitten. Want we hebben het publiek hier. Hoe is het? Minna. En du hast een excursie ook, hè? Ja, klopt. Vind je het leuk hier? Ja, hartstikke leuk. En best wel in voor een feestje met Jan? Ja, zeker. Ja. Doe ik wel? Ja. Want, maar even handjes in de lucht. Ja. Komt wel goed? Ja. Hartstikke mooi. Vind je het ook leuk of net? Ja? Ze is helemaal te straal. Hartstikke leuk, jongens. Hebben ze een feestje met Jan? Ja, mooi. Jan, kan ik gewoon, jongen, live in Arnhem. Wat even een oortje, hoor. Zo dan willen jullie wel eens iets van Jan jaren. Iets moois. Iets rustigs. Maar dat is het nog gek. Jan doet nooit iets mooi en rustig. Jan doet namelijk alles mooi en roeg. Zo doe ik het eerstvolgende nummer. Het begin lekker rustig. En het eind hut. Zo doe ik namelijk Proud Mary. En als je nou even meid man, come on jongens. Left in the city, come on. Left a good job in the city. Working for a man every night and day. And I never lost one minute of sleeping. I was worried by the way things might have been. Big wheels keep on turning. Come on, girl. Proud Marys keep on burning.
Jan, mijn kapje erboven. Broektiek normaal gesproken met broeken, maar nou met het feestje hier. Geweldig, leuk man. Ja, dan was er altijd een feestje van. Ten alle tijden. Was het weekend nog? Het weekend net. Het weekend erop maakt een skiën maar de goog. Oké, dat klinkt goed. Ja, hartstikke lekker. Kom ze eens weg? Ja, zeker. Kom met een nieuwe single. Met een nieuwe nummer. You got a deal. Is dat Friestalig weer? Ja, wel Friestalig. Ja, ik Nederlandstalig en Friestalig. Beide. Applaus voor Jan! Mijn kapje, ja! Straks de Tightropes. Nog een aantal finalisten van Miss Beauty of Friesland. Maar ik ga eerst naar een man die ik heen ga qua muzikaal talent. Ivy. Ja, ik neem het altijd een soort singer-songwriter. Maar het is eigenlijk een soort collectief, hè? Neemt het zelf. Ja, ik ben de singer-songwriter en er zit een vast collectief omheen. Ja, precies. Want de vreegst er steeds mensen bij. Ja, het zijn wel altijd dezelfde. Dat wel. Ja. Maar kan dat eventueel in de toekomst nog verhoren? Dus maak je er een wisselende groep van? Daar ga ik niet van uit. Nee. Dit is ook mooi zo. Ja, precies. Ja, albumpresentatie. Komt in de buurt, hè? Ja, 11 april. Ja, spannend. Ja, sowieso. Drukte. Ja, druk met de voorbereidingen, of juist net. Hast het wel in de holle? Hoe is het houwost? Ja, ik ben heel erg druk geweest de hele tijd. En ik heb nu een beetje het allemaal uitbesteed. En nu is voor mij de kunst om vooral niet te veel te gaan doen. Nee. Maar toch drukte, want ik zoek regelmatig, best heel actief op social media. Nee, clip uit. Ja, vandaag. Ja. Of is het officieel Jurik nog? Ja, precies. Ja. Oké, wat is het verhaal van die clip? Want volgens mij lees ik zoiets dat ze er redelijk lang mee bezig was, best om het te bedenken. Ja, klopt. Ik had een concept, een idee een beetje gebaseerd op een nummer van Bob Dylan. Dan staat hij met die blaadjes en die gooit hij zo weg. En ik had het concept op zich vrij snel, maar dan is het uitvoeren ervan nog wel een ding. En, het organiseren. Ja, precies. En ik dacht, we gaan het zelf doen samen met een vriend, Michael Schotanus. Die is ook singer-songwriter. Maakt ook hele mooie foto's. En toen dacht ik, we gaan het gewoon proberen. En daar verbranden wel wat dingetjes en het ging niet allemaal goed, maar het is gelukt. Ja, mooi man. Goed, hij in ieder geval released, zit op social media. Zit er al op YouTube trouwens? Ja. Hartstikke mooi man. Ja, albumrelease. Kun je daar al wat over vertellen of net? Ja, we gaan het album natuurlijk spelen en ook wat nieuwe liedjes. Misschien ga ik straks ook nog een nieuw liedje spelen. En daarna gaan we een toertje doen in april en mei. En dan is het nog even afwachten eigenlijk. Ja, bevrijdingsfestival en ja, dan zien we het wel. Ja, dan is het ook alweer per maand verder. Ik moet die vreemd waar noemen te spelen. Wat ga ik eerst doen? Ik ga eerst Let Down doen. Dat is dus de single. Dus de clip, ja, precies. En daarna weet ik nog niet helemaal zeker. Dat jerven we wel. Ja, precies. Hou de spanning erin. Dames, heren, Ivy, live in Noorderwien. Inspiration, still these useless obligations, and it has been time for a break, but stepping aside didn't make it easier to take. Time to oversee what we have done, the way we changed our courses, so we are what we hated to become. And once again I let down. My dignity withdraws. Once again I let down. Back to the cave and beaten into a state of awe. So here I am now, spitting out these words, accompanied by melodies you have already heard. Bothered by the need to create songs to fill their bellies. Damn, I might have been born too late. And once again I let down. My dignity withdraws.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da da da. Once again I let down. Once again I let down. My dignity withdraws, and once again it's gone to places where it don't belong. Let down, let down. My dignity withdraws. Once again I let down, let down. And back to the cave and beaten into the state of once again I let down. Oh, ik ga gewoon door. Oké. Dit liedje is een week oud. Hij heeft nog geen titel. En dit is een primeur. Da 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 da. There's a pain in my belly. It tells me, take a seat and go worry. You're ready, you're tired. Close your eyes. You're tired. Stop telling yourself these lies. Need someone to pull me through. I need someone just like you. I need someone to hold my hand. I need someone who understands. Da da da. It's not enough to rest, it's still aching. I'm slowly breaking, trying to move on by faking. I'm doing great, it's a beautiful day and you're tired. Close your eyes. You're tired. Tears leaking through your eyes. I need someone to pull me through. I need somebody just like you. I need someone to hold my hand. I need someone who understands. I need someone to calm me down.
Wauw. Wat een muzikant, fantastisch. Let Down is uit via de clip. En is hij gewoon lekker single te downloaden? Ja, op Bandcamp. Hartstikke mooi. 11 april, zet het in de agenda. Werken we? Hedon. Hedon, hè? Zwolle, ja. Kom ze weer waarom met de band? Is goed. You got a deal. Dames en heren, Ivy. Jawel. Asus Tightropes, maar ik ga eerst even een rondje finalisten van. Want hoe hiest u? Sanne Esmee. En waar komt zij? Ik kom uit Sint-Jacobi-parochie. Ah, dan kom ik met de fiets in Wollesdel. Prachtige streek. Alhoewel winters, het waait er altijd een beetje. Ja, op de fiets waait het ook heel erg. Dus soms loop ik ook gewoon met mijn vriendinnen en dan vallen we samen om. En hoe komt een dame daarbij onder het idee om mee te doen? Vorig jaar was ik 13, ik werd toen 14 en je moet 15 zijn om mee te doen. En mijn vriendin had me aangemeld voor de fun. En toen was ik gereserveerd voor dit jaar. En zodoende. En zomaar de finale. Ja. Leuk om mee te doen? Ja, ik vind het superleuk. Just for fun? Ja, voor mij mag iedereen winnen. Iedereen is een topper. Wees jezelf. Gewoon stralen en gewoon pret hebben. Shinen noemen ze dat, hè? Ja. Wat doe je verder? Ik speel piano. Ik zit een beetje... Ik hou van schilderen, tekenen. Alles creatief. Klinkt als een goed leven, hoor. Ja. En hoe is het bij de bofvrouw? Goed. Waar kom jij vandaan? Bolsward. En hoe is het? Julia. En waarom dorst toe mij? Nou, ik ben ook gescout. En ik dacht van ja, leuk om te proberen, toch? En, leuke ervaring, hoor. Ja. Hoe is dat met in hier, hoor? Dat blondeert of niet? Ja. Het is niet mijn eigen kleur. Ik zie, kijk even de zin. Ja, ik zie weer een lesbril, dus een kind weer wat beter zien. Ja, nee. Dus... Is dit die favoriete kleur of niet? Nou ja, ik vind het wel mooi. Ja, en ik heb een dochter, dus weer peers en weer blauw en weer dit. Ja, nee, ik doe niet zo wild. Ik hou het een beetje rustig. Ja. Wat was toen letterwoord als best? Iets met psychologie lijkt me wel interessant. Criminologie, iets in die kant. Ja. Wat maar mee ging, Geert. Ja. En meedoen. Leuk, dus. Ja. Vooral de groep, leuk. Ja, het is heel gezellig. Ja. Super spannend. Hoe is het toe? Hoi, ik ben Nienke. En waar komen zij? Uit Franeker. Uit Franeker. Fransje. Ja. Ooit als een keer ermee die? Nee, nog niet. Dit is mijn eerste keer. En hoe is de ervaring? Ja, echt heel gezellig. Het zijn zulke lieve meiden. Dus dan, dan kan het eigenlijk niet stom zijn, zeg maar. Nee. Nou ja, goed, als je een stomme groep hebt, dan heb je een vervelende tijd. Ja, precies. Maar gelukkig hebben we dat niet. Studie, werk? Ik zit op de HAVO en ik moet nog een jaar hiernaar. Oké, dus nog even stampen dus. Ja, ik moet nog even stampen. Het is best wel lastig. En dan? Ja, dat vind ik nog heel erg moeilijk eigenlijk. Ah, joh. Ja, ik zie het wel. Ja, kom maar goed. Tijd zat, hoor. Wist u het al? Ja, ik ben al bezig. Ja, maar toen was ik gewoon. Ja, klopt. Wat is er met die gebeurd daarna? Zo, ja, dat is echt een hele rollercoaster best voor mij. Ik had in augustus gewonnen van heel Nederland, deze verkiezing. En daarna mocht ik natuurlijk naar de Filipijnen, Nederland vertegenwoordigen tijdens Miss Earth. Ja, dat is gewoon heel bizar. Dat is een finale, dat komt in 8 landen op een nationale televisie. Ja, wauw. Heel bizar, ja. Leuk om bij mij te doen dus. Ja, de buitenwijn in het circus? Ja, nee, ik werk nu inderdaad mij. Maar ik sta aan het in de jury en je zit zeker wel een opvalster tussen. Dat ben ik wel zeker. Ja. En dan mis nu wat de win. Hoe is het? Femke. Wat kost erbij? Uit Drachten. En doe je zoiets van, ik wil gewoon een keer meedoen? Ja, ik had vorig jaar ook meegedaan. En dat smaakt er meer? Ja, ik vond het leuker dan verwacht. Ja, hè? Ja. Okay. En wat maakt het zo leuk? De onderdelen, de dagen met je nou leuke cursussen of zo? Ja, je leert er heel veel van. En inderdaad, de sfeer is heel erg leuk. Dat iedereen eigenlijk al gezegd heeft. Ja. Maar... nee, maar dat mij benaderen. Het is echt zo. En toch wel fanatiek om te winnen? Ja, tuurlijk. Hoi, hoe is het? Manon. En waar kosten wij? Heerenveen. Komt je bekend voor? Hast je al een keer ermee? Ja, vorig jaar gewonnen, dus nu in de jury. Gefeliciteerd. Ja, bedankt. En doe dus net in mij? Nee, nu in de jury en het hele traject van een andere kant bekijken, zeg maar. En dus toen mij of toen ik won? Ik heb ook gewonnen. Ja, jury, echt streng. Ja, nee, ik ben niet streng hoor. Nee. Rechtvaardig. Ik lach altijd. Ja. Dus is leuk, ja. Leuk dat je me er al even in. Dank u wel. Hartstikke super. Ik ga heel snel naar Sanne, maar we moeten naar de Tightropes. Sanne, hoe laat in de finale? Wanneer in de finale? 14 april, Fries Congrescentrum Drachten om 11:08. Oké. Ja. Zullen we een beetje herrie, meidje? Ik heb een cadeautje. Oh, leuk. Kalender. Ja. Oh, dankjewel. Dankjewel. Applaus voor hemzelf. En voor Sanne. Succes. Dankjewel. Tightropes. Morten en Neushoorn, dames en heren. Een album is uit. Welk nummer beginnen jullie? Make it count. De Tightropes live in Ornament. Slow down.
Casino.